6802 Bayfield Ave, Arverne, New York. Stop on by. I'll make you a cup of coffee. See you later.
Goedenavond en ook voor de kijkers thuis, goedenavond. Welkom bij TechDenkers, de programmareeks van de Bali, waarin we stilstaan bij vooruitgang en reflecteren op de rol van technologie en haar invloed in de samenleving. Deze avond voor het eerst vanuit de nieuwe eventspace in het gloednieuwe hoofdkantoor van betalingsbedrijf Adyen, onze sponsor voor deze reeks. Mijn naam is Jelle Baars, ik ben programmamaker bij de Bali en voor deze avond uw gespreksleider. Vanavond kijken we in het programma Een werkloze toekomst naar de invloed van technologie op ons werk. Al sinds de uitvinding van de hamerbel en het wiel heeft technologie al een grote invloed op ons werk en op ons leven. Maar hoe verandert dat in deze tijd? Welke invloeden hebben technologische ontwikkelingen als robotisering, automatisering en de toepassing van AI op ons werk? Gaan we die werkloze toekomst tegemoet? En wat gaan we dan doen in die werkloze toekomst? Of komen er juist banen bij? En als er dan banen bij komen, wat gaat dan de werknemer van de toekomst doen? Wat voor vaardigheden heeft hij of zij nodig? Ook kijken we vanavond naar wat zijn de politieke en sociale gevolgen van de veranderende arbeidsmarkt? En wie of wat bepaalt de veranderende aard van ons werk? Hoe zorgen we ervoor dat iedereen meekomt in de veranderingen die er aankomen? En wat betekent werk eigenlijk voor ons als mens? Wat verstaan we onder goed werk? Deze vragen behandel ik vanavond met mijn vier gasten in twee panelgesprekken. Roy Derks, Ton Wildhagen, Martijntje Smits en Gavin Muller. Die ik zal ze straks nog wat uitgebreider introduceren. Maar eerst gaan we kijken naar een monoloog van Max Wint, onze theatermaker in-house bij de Bali. In 1930 voorspelde de Britse econoom John Maynard Keynes dat we in 2030 nog maar 15 uur per week zouden hoeven werken. Dit zou allemaal mogelijk zijn door technologische vooruitgang. Het is de grote belofte van technologie. Computers, smartphones en robots zouden ons leven makkelijker en lichter maken en werk uit handen nemen en ons veel vrije tijd geven. Maar nu, 8 jaar voordat 2030 is, lijkt dat allemaal een beetje voorbarig. Maar hoe zou de toekomst er dan wel uit kunnen zien? Die vraag onderzocht Max in zijn personage Frits Stuyvesant. Mag ik een warm applaus voor Max Wint? Hallo allemaal, dank u wel, dank u wel. Mijn naam is Frits Stuyvesant, geen familie. En ik ben arbeidsspecialist. En mijn verhaal begon lange tijd geleden. 7 jaar oud was ik. Nog maar een klein manneke. Het was in een Drents dorpje, Erm. Daar woonden we toen met mijn ouders. Het was Sinterklaasavond. Het sneeuwde buiten. De wind fluitte door de brievenbus, de pepernoten lagen op tafel. En mijn ouders zeiden tegen mij, Frits, neem plaats. We moeten praten. Frits, jong, we hebben een groot probleem. Er bestaat zoiets als stomme baantjes. Er zijn mensen die hebben werk wat ze helemaal niet leuk vinden, waar ze te weinig geld voor krijgen. En wat ze moeten doen met mensen die helemaal niet hun vrienden zijn. Waardoor ze daarna geen tijd meer over hebben om dingen te doen waar ze wel blij van worden. Nee, Frits jong, niet helm, niet helm. Ja, dat is ook verschrikkelijk, jongen. Lieve zoon, dat is hartstikke erg. Nee, daar moeten we ook met z'n allen iets aan doen. De wereld zou een onwaarschijnlijk veel betere plek zijn als er een soort van een soort van schat, help me eens even. Jij bent er altijd beter in. Hoe heet zoiets? Een soort van technologische revolutie zou komen. Die dan de mensen bevrijdt van die baantjes. Zodat die dan worden gedaan door de artificial intelligence. Snap je? Ja, en Frits, ik zie jou nou wel kijken naar ons van, waarom vertellen papa en mama dit in godsnaam naar mij? Nou jongen, ik kan je vertellen. Papa en mama vertellen dit aan jou, zodat je er misschien later in je leven, tijdens een debat over een werkloze toekomst in een bescheiden, maar toch heel sfeervolle kelder van een gigantische payment provider naar terug kan refereren. Dat was in 2022. We zijn nu 20 jaar later. Het is 2042 nu. Jawel, voor de mensen die nu nog in de veronderstelling zijn dat het 2022 is. Nee, dat is fout.
Iedereen is net in de tijd gereisd. Het is dus 2042 nu. Pepijn van Houwelingen is minister-president. De Groningse separatisten hebben gewonnen. En Elon Musk zit samen met 40 crypto-miljardairs vast op Mars. Het is 2042 en de wereld van bedrijven en werk, de economie, if you will, is totaal veranderd. Mijn naam is Frits en jullie kunnen mij kennen van de internationaal geprezen methode Frits. Het antwoord op hoe je het meest uit je werk haalt in plaats van je werk het meeste uit jou. Leuk. Ja. En toen ik nog dat kleine manneke was, ik weet nog dat ik toen droomde om nooit van mijn leven te hoeven werken. Ik kon me niet voorstellen hoe dat efficiënt kon zijn. Het leek me stom, saai. Maar nu ben ik veel verder. Van alles meegemaakt. Mijn jeugd. Mijn opleiding. Wasdom. Een spirituele en seksuele ontwaking. Dat is een andere methode. Nu sta ik er totaal anders in dan toen ik 7 was. Ik heb van mijn werk gemaakt. Ik ben Frits en dit is de methode Frits. Maak van je werk jouw werk. Vaak vragen mensen dan aan mij van, maar Frits, hoe zit dat dan precies? Wat moet ik voor me zien? Wat was dan de bedding van jouw werk? Wat was de vruchtbare grond waar jij jouw zaadjes overuit hebt gestrooid? Nou, en ook dat begon een hele lange tijd geleden. Dankzij een of andere mysterieuze underground bijeenkomst in een bescheiden, maar toch heel sfeervolle kelder in 2022, werd er plots een technologische revolutie ontketend. Alle stomme kutbaantjes verdwenen als sneeuw voor de zon. Het minimumloon steeg riant. Alle te grote bedrijven werden opgebroken. Kerngezonde concurrentie begon weer te stijgen. En kapitalisme, zoals Adam Smith in zijn natste dromen niet durfde te bedenken, was weer voor iedereen. In die context hobbelde ik als 22-jarige go-getter met een joie de vivre die zijn weerga niet kent, de arbeidsmarkt op. Klaar om het te maken. Ja, en sindsdien heb ik eigenlijk non-stop gesteggeld om van mezelf de optimale arbeider te maken. Hyper-efficiënt, extreem flexibel en ongekend guitig. Optimaal geoptimaliseerde optimalisatie. De beste en meest efficiënte werkmethode door de ogen van Frits Stuyvesant. De werkmethode Frits Stuyvesant. De methode Frits. Bam. En als ik dit vertel, dan zeggen mensen altijd van, maar Frits, wat moet ik dan voor me zien? Hoe gaat dat dan? Hoe schetst het beeld eens voor me? Hoe gaat zo'n dag van de methode Frits? Oké, goed. Ik sta op om 8 uur 's ochtends. Ik spring onder de douche. Daar draai ik een half uur de klantenservice hands-free van een boutique internetprovider. Dan ga ik naar de bakker om de hoek en doe ik wat microwork voor een AI-bedrijf van redelijke grootte. Foto's van zelfrijdende auto's beoordelen, vertaalfouten corrigeren. Dat soort werk. Dan op de fiets naar mijn werk eet ik een croissantje terwijl mijn telefoon Flippercoin aan het minen is. Verbonden met de powerbank. Die wordt opgeladen door de dynamo van mijn fiets. Bij elk stoplicht natuurlijk nog even wat microwork. Dat doe je niet tijdens het fietsen. Safety first, methode Frits. Dan drop ik nog een pakketje af voor een couriersbedrijf dat vroeger de allergrootste was, maar inmiddels, net zoals alle andere bedrijven, tot een schitterende, hoog concurrerende middenmoot behoort. Dan schoonmaken, wat best zwaar werk is eigenlijk. Want het is een goor gebouw met allemaal trappen en ik ben de enige, maar het vindt best prima. En tijdens het schoonmaken neem ik via FaceTime de podcast Fritscast op met Gijs Groenteman. Dan is het alweer 12 uur, tijd voor lunch. De lunch die gebruik ik om een aantal enquêtes in te vullen en om live via Twitch een productiviteitsworkshop in Zurich in het Nederlands te ondertitelen. En als het schikt, dan leid ik meestal op afstand nog een part-time een teammeeting als part-time filiaalmanager van de KFC Hoensbroek. En dan om de middag lekker te breken, rijd ik meestal nog een paar ritjes voor een service die exotische dieren verhuurt. Bruinbehaarde gordeldieren, capybara, spinaapjes, dat soort werk. Ik neem een selfie met een bijna uitgestorven hagedis, Minty als NFT. En dan tussen 3 en 4 geef ik meestal een workshop personal branding aan een internationale peuterspeelzaal. En dit is grappig, die wordt dan weer live ondertiteld door een microworker in Sri Lanka. Ja, dat is een full circle moment, dat is echt genieten. En het mooie is, na die workshop
neem ik gewoon een paar uurtjes vrij. Kan gewoon, helemaal voor mezelf. Dat is echt heerlijk. Ja, en in de tijd die ik dan niet werk aan mijn werk, dan werk ik aan mezelf. Boeken, Freakonomics, Factfulness, Numbers Don't Lie, Steven Pinker, podcast, mediteren, nieuwe skills leren. Wist je dat je via Skillshare 25.000 cursussen kan volgen? Van social media tot mobile photography tot financial planning. Of je nou een nieuwe passie zoekt, een side hustle wil of gewoon een nieuwe skill wil leren. Skillshare is er voor jou. Om jou te laten groeien, bloeien en je die nieuwjaarsdoelen te laten bereiken. Join nu miljoenen anderen op Skillshare met een speciale aanbieding. Ga naar skillshare.com/frits en gebruik code methode frits voor 2 maanden gratis. Dat is skillshare.com/frits. En dan ben ik in de avond helemaal zen en opgeladen voor mijn motivational speeches over productiviteit in kelders van payment providers door het hele land. En zit de dag erop, ga ik naar huis, naar bed, slapen. En de volgende ochtend dan sta ik op en is misschien wel alles helemaal anders. En dat is nou het mooie van een flexibele speler zijn, van een spin in het web van vraag en aanbod. De vliegende kiep van het werkveld. Het is een kwestie van kijken wat de zwaar gereguleerde markt op dat moment van je verlangt. Want als je van je werk jouw werk hebt gemaakt, zoals ik van mijn werk heb gemaakt, dan is er geen gemiddelde dag. En dat is de methode Frits. Mensen vragen me dan vaak van, maar Frits, is dat dan niet heel eenzaam? Al dat microwork, mini-work, nano-work. Is dat niet vermoeiend, dat werk tijdens werk, tijdens werk, tijdens werk, als een soort matroeska van arbeid. Ben jij niet gewoon een pion in het schaakspel van de late capitalist consumer comfort society? Word jij niet als vuil behandeld door de groegemeente als je hun vloeren poetst, hun veggie ramen flits bezorgt? Ja, dan zeg ik, ja, tuurlijk, ik ben helemaal gesloopt, man. Ja, kijk naar me, schim van een vent. Maar kijk, als de vraag is, Frits, hou jij voldoening uit je werk? Geeft jouw werk je zingeving? Vind je het leuk? Volg je je passie? Kom je elke dag thuis met een senang gevoel? Doe je waarvoor je gestudeerd hebt? Kan jij je op een creatieve en speelse manier uiten in je werk, omringd door leuke en inspirerende mensen van vlees en bloed? Is jouw lichaam in staat om deze manier van werken langer dan 5 jaar vol te houden? Word je elke dag blij wakker, vol energie en klaar om te beginnen aan een nieuwe dag? Kijk, als dat de vragen zijn, dan is mijn antwoord nee, natuurlijk niet. Ja. Ja, maar dat is ook helemaal niet de juiste vraag. De juiste vraag is, Frits, heb jij een hoge arbeidsmobiliteit? Ja. Frits, kan jij op papier rondkomen van je werk? Ja. Frits, heb jij het statistisch gezien beter dan de gemiddelde mens 100 jaar geleden? Als je gewoon totaal niet kijkt naar regionale verschillen, de klimaatcrisis en de grote kabaltoorlog van 2035. Ja, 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 ja. Driewerf, ja. Ik ben Frits en ik heb van mijn werk gemaakt. De methode Frits werkt voor jou, voor mij, voor ons, voor iedereen. Want als je van je werk hebt gemaakt, is er geen dag hetzelfde. En dat ik tijdens mijn werk ziels en ziels ongelukkig ben, is juist goed. Want werk creëert een grotere welvaartsstaart waar ik in mijn vrije tijd een lekker puntje van kan smikkelen. Waardoor die vrije tijd des te rustgevender wordt. Relatief. Work hard, play hard. En bovendien, volgens alle economische modellen heb ik, de arbeider, het wel naar mijn zin. Gaat het wel goed met me? Verdien ik een stuk meer? Is mijn koopkracht gestegen? Heeft deze homo economicus zijn schaapjes op het droge? Is mijn werkweek 1,5 tot 3 uur korter gemiddeld? Ja, en ik zie sommigen van jullie nu zo kijken van, Frits. Ik bedoel, jij bent ook gewoon een superknappe, maar toch heel benaderbare, witte, heteroseksuele man met een universiteitsopleiding. Houden die modellen dan wel rekening met de mensen in de sweatshops in Bangladesh? De chipfabrieken zonder airco in China. De kobaltmijnen in Congo. En het mooie is, serieus, volgens mij wel. Die zitten ergens in dat model
die zijn ergens meegenomen in dat model. Ook die zijn er een stuk beter aan toe. Juist die mensen. Ook zij krijgen een lekker stukje welvaartstaart. En ik moet heel eerlijk zeggen dat ik denk dat deze kaleidoscoop aan arbeidsomstandigheden delen met een waanzinnig publiek, dat toch wel echt het leukste werk is wat ik tot nu toe heb gehad. En begrijp me niet verkeerd, ik heb altijd rekeningen kunnen betalen, nooit een uitkering gehad, maar ja, je werk is je werk en dat doe je ook vooral om daarbuiten te kunnen genieten van het leven waarin je aan jezelf werkt. Maar dit nu, hier, met jullie, zo, ja, heel bescheiden, maar toch sfeervol. Allemaal planten, mooie kelder. Het is echt anders. Dit delen nu met jullie. Mijn verhaal, gepassioneerd mijn verhaal. Van, ja, mijn verhaal, dat is natuurlijk niet helemaal waar. Dit is niet per se mijn verhaal. Ik ben niet Frits. Ik ben een acteur. Tobias, hi. Ik ben ingehuurd door een motivational speaker bedrijf genaamd Talk of the Town. En dit wat ik nu vertel is niet mijn ervaring, maar is de ervaring van Youssef, dus echte werktijger. Omgeschreven tot monoloog door Willem, die werkt voor een microwriters agency in de Filipijnen. Ik snap het, dat klinkt misschien allemaal super omslachtig, maar eigenlijk is dat dus juist heel efficiënt. Want de kosten gaan gewoon omlaag. En zo'n Filipijnse schrijver, die huur je echt in voor een appel en een ei. Waardoor de prijzen ook omlaag gaan. En dan wordt zo'n spreker als ik inhuren voor Adyen gewoon fiscaal super interessant. Ja, en dan is iedereen blij. Dat was de methode Frits. Dan wil ik jullie nu graag echt heel erg bedanken voor jullie tijd. Ik zie ook al dat ik moet gaan, want... mijn shift begint zo als ik moet invallen als GVB-machinist. Een paar uurtjes Noord-Zuidlijn. Volgens mij is het, ik kan direct volgens mij hier om de hoek. Dankjewel. Dankjewel. Tot ziens. Dag. Heel hartelijk dank, Max. Dan gaan we nu naar het eerste panelgesprek over ontwikkelingen in robotisering en de toekomst van de arbeidsmarkt. En daarvoor wil ik graag naar voren vragen Tom Wildhagen. Hij is hoogleraar arbeidsmarkt op de Universiteit van Tilburg. En Roy Derks, techondernemer en ook consultant voor bedrijven in Silicon Valley. Mag ik een heel erg hartelijk applaus. Ja. Ton, Roy, leuk, hi. Fijn dat jullie er zijn. Als je kijkt naar het verhaal van Max, is dat een reële toekomst voor 2042? Er zit al een stukje reëel heden in, denk ik, voor een aantal mensen zelfs. Ja. En wat denk jij, Roy? Nou, ik geloof er wel in dat we alles wat we efficiënter kunnen maken, efficiënter gaan maken. Dus de vraag is waar het ons stopt. Ik hoop niet hier. Maar we gaan misschien wel die kant op. En als we kijken naar... automatisering, AI, robotisering, wordt ook wel eens de vierde industriële revolutie genoemd. Of de second machine age. Grote veranderingen staan ons te wachten, wordt gezegd. Het gaat ons leven blijvend veranderen. Is het echt zo'n grote verandering waar we voor staan op dat moment? Ik weet niet of die per se vandaag gaat beginnen. Maar toen ik erheen loop, zag ik bijvoorbeeld de lantaarnpalen aangaan. Wat we nu heel vanzelfsprekend vinden. Maar als je een eeuw of twee teruggaat. Waren er echt lantaarnopstekers. Mensen die echt lantaarnpalen aan gingen steken met olie. Dus als je kijkt als technologie zo blijft vooruitgang, dan gaan we wel op een punt komen dat we misschien wezenlijk gaan veranderen hoe we leven en werken. Ja, het is een langzaam proces. Hè? Dus het is niet een revolutie dat het volgende week compleet alles anders is. Maar je ziet natuurlijk wel hoe meer we afhankelijk worden. Hè? Kijk naar bijvoorbeeld Google Maps. Heel veel mensen weten niet meer hoe je naar Winschoten zou moeten rijden vanaf hier. Nee. Als Google Maps het niet doet, dan is het grote paniek. Hè? Want heb je nog zo'n oude Shell-kaart of wat was het vroeger? Dus dat betekent dat de afhankelijkheid wordt enorm groot. Hè? Maar dat gaat langzaam. Hè? En daar wen je aan. En nieuwe generaties die gaan niet meer kijken waar Winschoten van tevoren ligt. Hè? Dus... Maar dat het proces sluipend is en uiteindelijk gewoon steeds meer significant, dat kan je zeker stellen. En hoe gaat dat invloed hebben op ons werk? Nou kijk, de grootste verandering, hè, als je kijkt naar, daar zullen we het nog verder over hebben, maar we hebben natuurlijk
banen die verdwijnen, er komen nieuwe banen bij. Beide is waar, maar de verandering van het werk is eigenlijk het grootste impact van de technologie. Je kan bijna geen werk meer bedenken waarin technologie en digitale technologie geen rol meer speelt. Als je schoonmaker bent, moet je ook inklokken, eerst digitaal bij het pand waar je bent. Je schoonmaakmiddelen worden bijgehouden, zijn die op, worden die automatisch bijbesteld. Dus er is geen werk meer, ook geen functie meer, waarin digitaliteit en een vorm van machines, en het hoeven niet fysieke machines zijn, waar dat geen rol speelt. En als je dat realiseert, en je kan zeggen het gaat langzaam, maar het is nogmaals heel significant. En welke, je hebt het net over banen die verdwijnen, wat voor banen zijn, lopen daar het meeste risico in voor? Ja, kijk, dat is ook een hele discussie, want we begonnen met het idee van dat zijn vooral manuele banen, zeg maar handjeswerk. Niet helemaal misschien onderkant van de arbeidsmarkt, want die mensen zijn best wel goedkoop, dus waarom zou je die gaan automatiseren? Maar laag mbo, dat was altijd de vrees, want er werd gezegd, ja, die technologische verandering is skills-based en dan werd vooral gekeken naar onderkant mbo. Maar de laatste inzichten zijn eigenlijk dat al het werk wat routinematig is, dus als je in een bepaalde baan veel tijd steekt in routinematige handelingen of taken, dat gewoon kwetsbaar is voor automatisering. Dus dat betekent dat ook de accountant of de advocaat die de hele tijd de echtscheidingspapieren in orde maakt, wat steeds een beetje hetzelfde liedje is, dat routinematig kwetsbaar is. En dat betekent dus dat je zowel routinematig werk, zeg maar handmatig is kwetsbaar, maar ook cognitief. Terwijl je ook handmatig werk hebt, wat niet zo makkelijk te automatiseren is. Als je op Leidseplein gaat oberen, laat dat maar eens een robot doen. Al die onverwachte bewegingen, dronken mensen, dingen die vallen enzovoort, dat is nog heel moeilijk. Dus routine, dat is eigenlijk vooral waar de robot van leeft, zeg maar, om dat op te smullen. Ja, je zei net voordat we hier deze avond begonnen dat de werkloosheid op dit moment historisch laag is. En in 2014 zei Lodewijk Asscher, die hier waarschuwde eigenlijk voordat de robots al onze banen zouden afpakken, dat er een technologiewerkloosheid zal ontstaan. Er is nu een enorme krapte dus. Was die angst voor robots ongegrond? Nou, er zit zeker ook een reële angst, zou je kunnen zeggen, in. Maar die speech was wel eenzijdig. Dat zat heel sterk te hameren op het gevaar. Terwijl als je kijkt naar de hele arbeidsparticipatie, historisch zo, van zeg maar afgelopen 40 jaar, dan zie je dat die in Nederland steeds maar stijgt. We zitten nu echt op een piek, wel in deeltijd, dat is typisch Nederlands. Maar de dipjes in die arbeidsparticipatie zijn allemaal crisissen. Dus financiële crisis, een stukje corona en ook verder terug. Dus het verband tussen neergaande arbeidsparticipatie en het toenemen van nieuwe technologie, ja, dat is er niet op die manier. En als je die vergroten dat aspect al heel sterk uit. Terwijl aan de andere kant, als je kijkt naar het aantal banen wat bij banken en verzekeraars is verdwenen de afgelopen 10 jaar, dat gaat om duizenden. Die mensen zijn niet per se werkloos, maar dat soort banen, loketbanen, administratief, is zeker ook verdwenen. Wat doen die mensen dan nu, als ze niet werkloos zijn? Ja, die mensen zien we niet in de statistieken als blijvend langdurig werkloos. Maar die hebben toch met hun vaardigheden of met hun skills zijn die andere dingen gaan doen. Die in ieder geval niet zo kwetsbaar waren. Maar nogmaals, de aantallen zijn gigantisch ook. Maar daar hebben we het vaak niet zo over, omdat we niet een statistiek hebben om dat precies bij te houden. Maar het effect is er. Roy, jij bent, zoals ik al zei, techno-ondernemer en expert. Je hebt als missie gesteld om meer programmeurs in Nederland te krijgen. Want in jouw sector is een enorme krapte op de arbeidsmarkt. Waar loopt je sector het meest tegenaan? Wat je nu vooral ziet, is dat er gewoon zo'n krapte is aan mensen, waardoor ook innovatie achter gaat lopen. Dus ze willen graag dingen efficiënter doen, routinematig werk, misschien ook wel meer automatiseren. Nee, die mensen zijn er op dit moment ook niet. En dat is eigenlijk over de hele breedte van de sector. Dus je ziet het al bij de chipindustrie gebeurt het eigenlijk al. Dus daar zijn tekorten om chips te produceren door tekorten aan mensen. Waardoor we voor ons ook niet kunnen heel veel andere sectoren ook weer achter gaan lopen. Dus het is eigenlijk een soort tendens waar je in zit. En specifiek voor het stukje software merk je gewoon dat er echt te weinig mensen zijn die kunnen of willen programmeren. En als we nou horen, er zijn heel veel mensen uit de routinematige middenopgeleide groep, zeg maar. Die verliezen hun baan. Bij de banken bijvoorbeeld. Hoe kunnen we die mensen naar dat soort sectoren krijgen?
Ik denk eerst door vooral interesse te wekken. Dus er moet een soort maatschappelijke beweging komen dat mensen gaan begrijpen. Programmeren is best wel leuk. Je zit de hele dag op je telefoon. Maar je hebt geen interesse om achter te komen hoe zo'n telefoon in elkaar steekt of hoe een app erop werkt. Dus ik denk als je kijkt naar de banken bijvoorbeeld. Daar heb je iets als blockchain wat ervoor zorgt dat heel veel routinematige handelingen heel goed afgewerkt kunnen worden. Als al die mensen die daardoor wegvallen of misschien minder werk krijgen of minder uitdagend werk. Er zouden kiezen om software te gaan ontwikkelen. Kunnen ze uiteindelijk aan de andere kant van die blockchain komen. En misschien zelf ook wel hun eigen werk innoveren in plaats van dat ze geïnnoveerd worden. Ja, dus programmeren is, jij zegt dat programmeren echt de vaardigheid van de toekomst is. Ja, wat ik zelf, als ik bijvoorbeeld 5 jaar terugkeek, staat bij een gemiddelde vacature, staat die moet kennis hebben van Word of Excel. Volgens mij staat dat er tegenwoordig niet meer, of in ieder geval steeds minder. Ik zou het zelf wel mooi vinden als over 5 jaar zou staan, je moet kunnen programmeren in deze programmeertaal, of je moet verstand hebben van dit stukje software, wat dan niet een Excel is, maar misschien iets wat je ook zelf kunt aanpassen. Ja. Tom, jij maakt je ook hard voor scholing, hè? Voor hoe je mensen hierin meekrijgt. Heb je een manier hoe je mensen dit bij kan brengen? Is er een soort model voor? Ja, kijk, in de eerste plaats denk ik, wat je zegt, ben ik het helemaal mee eens. In de eerste plaats moet je natuurlijk beginnen, ja, gewoon op basisscholen. Want als je dat soort vaardigheden, ja, als we die nodig vinden, dan moet je vroeg beginnen. En je zou kunnen zeggen, laat programmeren dan de tweede taal zijn. Ja. Maar dat is in Nederland, komt dat zwak van de grond. Elke keer maken we een nieuw plan, over 4 jaar doen we dat enzovoort. Dus Nederlandse kinderen hebben wel, die hebben iPads in de klas en die hebben allerlei borden, zeg maar, smart boards, et cetera. Maar ze weten niet hoe het werkt. En dat is anders dan bijvoorbeeld in een land als Finland of in Zuid-Korea, waar dat programmeren gewoon standaard ook op de basisschool. Dus ik denk dat je daar ook moet beginnen. Want in andere gevallen kom je vooral terecht bij mensen die zien dat hun werk ophoudt en die misschien die shift zouden kunnen maken. Maar dat kost tijd en dat kost ook geld. Iemand moet dat ook betalen. En tegelijkertijd, mensen zelf kunnen dat ook niet waarnemen. Want ik vind het interessant altijd dat wij zelf, als mens maken wij systemen. Machines die geven een piepje als je een update nodig hebt. Denk aan je telefoon of de auto die zegt, moet naar de garage, bandenspanning. Maar mensen hebben geen piepje. Dus de gewone mens weet niet, zeg maar, of de houdbaarheidsdatum aan het verlopen is van de skills die je hebt. Dus dat moet je ook doen. Dus je moet met mensen meekijken. Maar je moet ook organiseren dat mensen die switch kunnen maken. En vooral als mensen wat ouder zijn, moet je niet de indruk wekken dat ze terug in de klas moeten met boeken en examens. Want dan haken ze überhaupt meteen af. Dus binnen het bedrijf herscholen? Of? Ja, zeker herscholen, maar ook gewoon met collega's, zeg maar, die dat al gedaan hebben. Dat heet bij Philips leerambassadeurs. Mensen die zeggen van, weet je, het valt wel mee en het is te doen en het is ook leuk. Dus je moet dat echt stimuleren op die manier. Roy, ben je het daar mee eens? Ja, zeker. Ik denk juist met deze tekorten. De grootste winst die een bedrijf kan maken is door het eigen personeel gewoon goed op kennis te houden. Want je ziet bedrijven willen mensen van buiten afhalen, omdat die misschien wel de goede skills hebben die ze verwachten. Terwijl ze veel minder kijken naar de mensen die ze al hebben en die echt de kansen geven om door te kunnen ontwikkelen. Is het dus echt een Nederlands probleem? Want je zegt mensen van buitenaf, zijn dat dan mensen uit Azië? Of? Nou, ook heel veel. Je hebt bijvoorbeeld nu Oekraïne, het gaat daar minder goed. Je ziet veel Oekraïners aan Nederland komen, maar hiervoor kwamen heel veel Oekraïners al naar Nederland om bijvoorbeeld te programmeren. Dus dat is al best een tijdje gaande. En ik denk in Nederland dat we best wel verwend zijn geweest door goede universiteiten. We zien advocatenseries, we zien dingen over dokters. Mensen willen dat soort beroepen en minder de technische beroepen. Waar dat toch wel een soort achtergeschoven kindje is. Als we kijken naar, we hebben het over automatisering. En we horen net van Max een soort horrorscenario. Je hoort ook van mensen die bang zijn om hun baan kwijt te raken. Allemaal een beetje doemdenkerij. Waar liggen eigenlijk de grootste kansen? Waar liggen de grootste kansen voor automatisering? Hoe kan het ons leven beter maken? Nou, wat ik zelf, waar ik zelf persoonlijk op hoop, je ziet heel veel dingen over de 4-uurige werkweek of een soort basisinkomen. Mm-hmm. Dat de technologie gaan inzetten om ervoor te zorgen dat je als mens minder hoeft te werken of minder fysiek zwaar werk hoeft te doen. En daardoor juist meer levenskwaliteit hebt. Maar er moet wel iets voor tegenover staan, wat Ton ook zei. Machine kan heel goed routinematig dingen doen, maar is misschien minder inventief van zichzelf. Is misschien ook minder goed in het ontdekken van nieuwe mogelijkheden. Dus ik denk dat we daar als mensen heel erg op moeten zitten. Hoe kun je het leven beter maken? Hoe kun je meer uit je werk halen? En dan kun je de robot misschien wat minder leuke werk laten doen. Maar willen we wel maar 4 uur per dag werken? Ik denk heel veel mensen wel, heel veel mensen niet. Ik ben zelf ondernemer, ik ben het liefst de hele dag aan het werk.
Maar ik zie genoeg mensen om me heen die liever minder zouden werken en meer tijd steken in familie of hobby's of andere activiteiten. Tom? Ja, waarbij de Nederlandse context is wel heel bijzonder als je dit soort discussies voert. Want ja, wij werken gemiddeld 30 uur. Dus wat dat betreft werken ongeveer 1400 uur per jaar. Amerikanen 1800 zoveel, Zuid-Koreanen 2290. Dus heel vaak zitten wij al bij heel weinig werken. We hebben enquêtes over de hele wereld. Er wordt gevraagd, wat vind je nou naast, vind je andere zaken naast werk, hoe belangrijk vind je die? En dan is Nederland gewoon absoluut nummer 1. Dus wij hebben al die enorme voorkeur voor vrije tijd. En we hebben relatief heel veel vrije tijd. Dus je kan nog naar 4 uur terug. Mijn zorg is vooral wel, je hebt wel voltijdsverwachting van de maatschappij hier. Je wil wel de scholen 5 dagen open zijn, kinderopvang, dat wachtlijsten in de zorg niet te lang zijn, dat de energietransitie maken. Dus dan moet je wel technologisch van hele goede huizen komen. Of je gaat naar een nieuw evenwicht. Ja, dat je je kind gewoon 2 dagen naar school kan brengen. Wat ook niet goed is voor het opleiden. Want dan gaan ze ook niet 2 dagen niet veel meer programmeren. Dus daar zit wel een punt. Er zit ergens in mensen wel een soort verlangen. Zeker in Nederland van het idee als die robots nou doen. Ja, kan ik eindelijk die andere dingen doen. Zelf mijn kinderen opvoeden, ook heel typisch Nederlands. En niet wegbrengen. Maar tegelijkertijd moet je ook wel macro kijken. Naar dat je een bepaald welvaartsniveau wilt vasthouden met z'n allen. Dus, en de grote vraag is natuurlijk. En dat is een hele goede vraag op dit moment. Want een van de manieren waarop we aan die krapte denken te kunnen bestrijden is hoge productiviteit en nieuwe technologie laten werken in de zorg op allerlei plekken. Dus het kan absoluut ook bijdragen op zijn minst aan minder krapte. Mm-hmm. Maar het idee dat je zeg maar dan teruggaat naar 4 uur, dat soort boeken zijn al heel lang in de handel, de 4-uurige werkweek. Ik denk dat gezien het niveau wat je verwacht in de maatschappij, dat nog een hele tijd zal duren. Omdat de technologie dat gat niet zo snel kan vullen. Om te zeggen, laat de technologie dat dan doen die komende tijd. Maar de krapte oplossen in de zorg door technologie inzetten. Is dat nou wel zo slim als er ook heel veel mensen zijn in bijvoorbeeld flexwerkbaantjes, flitsbezorgen en dat soort dingen. Dan kan je die mensen niet veel beter meenemen om die krapte in de zorg en misschien in de technologie op te lossen. En moet daar de overheid niet te veel een dominante rol in spelen? Ja, dat is een hele goede vraag. En we zien nou, de laatste tijd is er een hoos voor het eerst. We hebben nu leven lang ontwikkelen in het vaandel in Nederland. En de overheid, ook vandaag is er weer een nieuwe regeling uitgezet. Maar die regeling, ja, die is gewoon net als bij een festival. Wie het eerst schrijft, die kan €1000 krijgen aan budget. Er zitten allerlei intermediairs tussen. Maar er is geen enkele richting in dat beleid. Dus als je denkt van die €1000, ik ga lekker photoshoppen. Het is niet dat er wordt gezegd, die €1000 is alleen voor mensen die gaan programmeren of warmtepompen gaan installeren. Dus wij vinden het heel moeilijk om tegen mensen te zeggen, ook een numerus fixit op een bepaalde opleiding, om te zeggen, dat wij willen niet dat je dat doet, je moet dat doen. Alleen de krapte is nu wel zo ontwrichtend op dit moment. En dat blijft nog, omdat de demografie dat veroorzaakt in de eerste plaats. Dus de komende 30 jaar hebben wij krapte. Mm-hmm. En dan is natuurlijk de vraag, blijf je vrijblijvend zeggen van, joh, ontwikkelen is goed, kies maar uit wat je wilt doen. Een cursus hypnose is ook goed, of ga je meer sturen? Maar dat sturen, ja, dat is, we doen het een beetje met de opleidingen. Ik denk dat je het wat meer zou moeten doen. In ieder geval wat meer richting geven, alles bij elkaar. En ook mensen motiveren, want dat is wel precies wat we moeten doen. We hebben meer mensen nodig in cruciale sectoren. En ja, wat jij ook zegt, IT is dus cruciaal ook weer, omdat je niet alleen tekort aan IT'ers hebt, maar als je tekort aan IT'ers hebt, heb je ook te weinig mensen die oplossingen kunnen bedenken om de tekort en de krapte weer te bestrijden. Dus het is dubbel een probleem als het krap is in de IT-sector, omdat je dan ook minder mensen hebt die kunnen bijdragen aan technologische oplossingen voor krapte. Ja, en is dat gebrek aan motivatie ook wat jij merkt, Roy? Nou, niet zozeer gebrek aan motivatie. Ik denk vooral een gebrek aan informatie over wat het is. Als je gemiddeld 2-programma bekijkt, dan zie je daar een hacker achter een groen scherm zitten met een hoodie op. Terwijl hier bij Adyen misschien in de zaal ook wel programmeurs zitten, terwijl je ze misschien niet uit zou pikken als je het beeld van de media zou moeten volgen. Dus ik denk vooral echt gebrek aan kennis over wat het dan precies is. De gemiddelde persoon, als je niemand kent die programmeert, ga je zelf ook niet interesse krijgen. Je ziet bij kinderen bijvoorbeeld dat zij tussen de 7 en 9 jaar heel beïnvloedbaar zijn door kinderen op school, maar ook de ouders. Dus ouders moeten ook echt gaan zeggen tegen hun kind, wat kun jij later worden? Dat is dat astronaut, of is dat dokter, of is het programmeur? Of hacker. Of hacker, dat kan ook. Is het realistisch dat we in een post-work
situatie komen? Is het wat Keynes zegt, 15 uur, is dat echt een realistisch scenario? Ja, we hebben dat al een aantal keer uitgeroepen, ook met boeken, die end of work en zo. Dus die komen er ook regelmatig bij. Ja, kijk, dat, ten eerste hangt het dus af van het niveau wat je wilt hebben aan brede welvaart. Hè, wat niet alleen maar economische groei is, maar ook gezondheid. We hebben ook een grote verantwoordelijkheid om deze planeet koel te houden. Mm-hmm. Dus als de robots dat kunnen, is het ook goed. Gaat het niet, doen de robots dat, kunnen die dat niet doen? Ja, dan gaat gewoon het kaarsje uit. Hè, dus wat ze met z'n allen hebben. Dus het is denk ik vooral een toekomstbeeld. Ik denk dat je heel ver in de toekomst moet kijken. Zeker, want die, wat ik net zei, die 30 jaar hebben krapte. En die krapte, daar hebben mensen voor nodig en robots en software en alles. Dus het is niet of-of. Dus de komende 30 jaar is de demografie in Nederland, die verandert niet makkelijk. Alleen door enorme migratie kan je dat veranderen, maar dat willen we niet. Dus de komende 30 jaar kan je in ieder geval niet dat idee van wij zitten op het strand cocktails te drinken en de robots doen het werk. Dat gaan we in ieder geval de komende 30 jaar niet halen. Is dat überhaupt een realistisch scenario voor de normale Nederlander, of is dat post-work eigenlijk iets wat vooral een boogwelaag gaat doen en de rest van ons blijft bezig, zoals Max net vertelde met nanowerk en dat soort... Daar zit iets heel belangrijks, omdat werk bepaalt in een heel sterke mate onze identiteit. En het is nog steeds de beste route, de koninklijke route, naar bredere participatie in de maatschappij. Mensen tot nu toe zijn mensen die werken, zijn gelukkiger, gezonder, gaan minder vaak naar de huisarts, slikken minder antidepressiva. Hun kinderen groeien beter op, doen het ook beter in hun levensloop. Dus werk is heel waardevol. Je kan zeggen, en misschien hebben we het daar nog over, werk verandert misschien ook wel in de nadelige kant door de technologische ontwikkelingen. Maar werk heeft een waarde op zich. Dus als je zegt van ja, post-work, dan moeten we iets anders bedenken. Wat ook kan leiden dat mensen deel uitmaken van de samenleving. Dat ze hun talenten kunnen ontwikkelen. Dat ze sociale contacten opbouwen. Wat je in je eentje natuurlijk, zoals net ook werd geschetst. Dat is wel heel eenzaam, zeg maar, als je op die manier je leven leidt. Dus misschien kan dat. Natuurlijk hebben we social media en andere networks. Maar de waarde van arbeid is veel meer dan loon verdienen of dan productiviteit voor de werkgever. Het is eigenlijk gewoon een heel stuk zingeving. En als je daar niks voor in de plaats kan brengen, ja, dan kan je ook een hele dystopische toekomst krijgen. Dan zijn we beyond work. Maar we zijn eigenlijk allemaal depressief omdat we gewoon geen contacten meer hebben en niet het idee hebben dat we iets leren en iets nieuws doen en bijdragen leveren aan de maatschappij. Nee, maar die depressie zie je nu ook natuurlijk ontstaan bij mensen die werk doen waar ze niet van denken dat dit iets bijdraagt aan de samenleving. Ja, dat is zo. Maar we hadden een tijd terug die discussie natuurlijk over de bullshit jobs. De auteur was ook in Nederland. Maar dan is ook de vraag van, kan iemand dan zo'n bullshit job noemen? Of heeft iemand van jullie zo'n bullshit job? Ja, dat is misschien een goede vraag voor de, voor de crowd. Heeft er iemand een bullshit baan? Sorry, kan je die vraag nog één keer halen? Ja, de schrijver van het boek die had een casus waarin hij hondenuitlaters aanhield die geen tijd meer hebben om hun eigen huisdier uit te laten omdat zij zo druk bezig zijn met werken. En dat is dus een bullshitjob. Ja, die mensen zie je overal op straat. Ik bedoel, hoeveel bezorgers heeft de gemiddelde Nederlander nodig? 3 of 4 tegenwoordig? Dat zijn toch waanzinnige baantjes dan? Zijn dat geen bullshitjobs? Ja, in feite moet je het ook aan mensen zelf vragen, zeg maar, omdat het ook subjectief is. Als iemand dat zelf heel waardevol werk vindt en denkt van ik beteken wat op die manier. Maar objectief te zeggen dit is een bullshit job en die kan gaan programmeren of die kan de warmte pompen, dat is ook best wel weer moeilijk. Hè? Ik was zelf, ik werkte hier aan de UvA, deed ik een promotieonderzoek destijds. En ik ging met de arbeidsinspectie, dat speelde rond de arbeidsinspectie, en we gingen mee op pad. En ook uiteindelijk gewoon kwam ik in Limburg bij een soort tegelfabriek. En daar zaten vrouwen en die zaten bij de lopende band naar kleurafwijkingen te kijken. En repeterend werk, dat is eigenlijk niet volgens de Arbo-wet. Dus die inspecteur, die begon erover. En die vrouw zei, als jij dit werk van ons gaat afpakken, joh, dan moet je eens kijken wat er gebeurt. Dit is ons werk, wij vinden dit leuk, hebben een gezellige club. Kom hier elke dag. En je kan zeggen, het is een bullshit job. Want wie wil nou kleurafwijkingen van tegels de hele tijd kijken? Zij dus, ja. Maar dat is toch dat stukje zingeving wat zij niet zozeer van het werk krijgen, maar meer van de als rondomheen, lijkt me. Ja, maar wie ben jij dan om te zeggen, dit is een bullshit job, dus doe maar wat anders. Hm. Dus bullshit job bestaan niet? Nou ja,
objectiveren ervan is best wel moeilijk. En het punt is natuurlijk, want wat jij over die honden zegt, dat is natuurlijk ook, hè, er is ook een soort economische theorie van als vrouwen gaan werken en dan komt iemand anders, een andere vrouw op een kind passen, wat voegt dat toe? Maar ik weet niet of we daar zo naar moeten kijken. Ik bedoel, dat is, zo kan je kan zeggen, dat levert ook geen economische groei op. En eigenlijk ook geen arbeidsparticipatie, of wel of niet. Hè. Dus het zijn moeilijke vraagstukken. Maar ik denk dat het nogmaals ook wat jij zegt, van om nou een lijst te maken en al die mensen te gaan opsporen en te gaan tracken en zeggen, jij bent een bullshit job en jij wordt nu... moet jij binnen 3 weken moet jij uit die baan en dan moet je dit gaan doen. Nou ja, er zijn landen waarin je dat op dit moment kan zeggen, zeg maar, dat mensen zoiets moeten. Maar tot nu toe hier niet. Mochten die zo'n besluit nou genomen worden, hè? Van dat soort routinewerk en bullshitwerk, gaan we echt uitbesteden aan delivery bots, weet ik veel wat er allemaal wordt uitgevonden. Hoe zorg je dan dat je die mensen opvangt die dan wegvallen? Ja, kijk, moet je dan aan een basisinkomen denken of wat is daar een goed idee voor? Nou, kijk, het eerste is natuurlijk timing. Hè? Als je ziet dat werk weggaat, om welke reden dan ook, of de maatschappij beslist dat wat moeilijk is, of mensen trekken het zelf niet meer. Je moet vroegtijdig zijn. Hè? Dat is natuurlijk in fabriek ook, als je met mensen op tijd in gesprek gaat. Veel mensen werken nog aan oude machines en zijn daar vakman in. En van elke machine komt op een gegeven moment een digitale variant. En als je weet van deze persoon is super vakman nu en is echt de beste, de grote baas, zeg maar, van de machines zoals we nu hebben. Maar als je bespreekt van we gaan die machines langzaam vervangen. Normaal gesproken zetten we dan nog een digitale naast de analoog een tijdje. Maar op enig moment zal die persoon dat niet kunnen, terwijl het een gewaardeerd iemand is. En als je dat op tijd doet, kan je ook gaan kijken van wat zou je daar wel kunnen doen. Misschien kan je het toch leren, zeg maar, want je kent het analoge proces, waarom niet digitaal. Maar als mensen geen tijd hebben, ja, dan komen ze uiteindelijk in zo'n sociaal plan ronde. En dan moet je eruit. En dan is er ook niet zo heel veel meer te doen. Dus dan gaan mensen uiteindelijk toch eerst werkloos worden. Of er komt een van werk naar werk traject. Maar dat moet je ook weer op tijd doen. Want mensen zullen zich moeten upskillen en upgraden. Dus dat is wel de koninklijke route om op tijd met mensen in gesprek te gaan. Want je kan zeggen, oké, je hebt een basisinkomen, dus we hebben je niet meer nodig. Hier heb je 1000 euro, have a happy life en bekijk het maar. Ik vind dat zelf een zwaktebod. Ik vind niet dat je met mensen zo moet omgaan, dat is één. En als je tegen iedereen zegt, van hier heb je 1000 euro, ga maar thuis zitten. Wie gaat dan uiteindelijk die zorg organiseren die we wel tegelijkertijd willen? En ik vind het ook richting kinderen om te zeggen van, doe je best op school. Want straks heb je een basisinkomen, krijg je 1000 euro. Oké. Ja, ik weet niet of ik er helemaal in meegaan in deze redenatie, maar wat je net zei, dat er vroeg bij zijn, gebeurt dat al in Nederland nu? Of is dat, Nee, ik vind dat ook het gemis van Lodewijk Asscher, die in de stad nu een heel belangrijke rol gaat spelen. Dus dan moet hij ook even kijken of we op dat thema nog wat moeten doen. Maar ik vind het een gemis dat als je vanaf die speech kijkt en kijkt wat hebben we nou gedaan, zeg maar, aan een soort preventie en ook het mensen stimuleren om andere dingen te gaan doen. Ja, dan is eigenlijk het beste wat we hebben er veel over gesproken. De Sociaal-Economische Raad praat over, we moeten een levendige leercultuur hebben. Maar wat ik vooral in concreto doe, is steeds... aan de ene kant heb je mensen die hebben allerlei potjes in de cao's. Dus zijn mensen die goed verdienen, hoge opleiding, en die kunnen zich scholen, gaan andere dingen doen. Maar voor de rest hebben we het niet beter gedaan dan wat ik zei. Waar we laatst met een vandaag ook een reportage over gemaakt hebben. Al die regelingen uitstorten over mensen, 1000 euro nu inschrijven, wie het eerst komt, wie het eerst maalt. En ik vind dat de follow-up van de speech van Asscher destijds, die is er eigenlijk niet gekomen. En ik denk dat we dus veel beter kunnen en veel beter moeten, omdat dat toch de vorm is van positieve coping met de nieuwe technologie. Dus daar zijn we nog een heleboel, heel ver vanaf, denk ik, om dat te doen. En zolang je dat niet doet, dan zul je inderdaad ook gewoon slachtoffers krijgen die uiteindelijk niet meer de robot de baas kunnen. Ja. Heb je er nog iets aan toe te voegen, Roy? Ja, wat mij bijvoorbeeld opviel nu is dat op de mbo-scholen, we hebben nu 100.000 mbo-scholieren die eigenlijk opgeleid worden voor een baan waar geen vraag naar is. Dus daar begint het al, dat we daar al gaan zeggen, jullie hebben nu een studie gekozen waar je misschien niet een baan mee gaat krijgen, dus misschien moet je wat anders gaan doen. En als deze mensen uiteindelijk wel het werk in komen, dan gaan ze die baan niet vinden. En ook over 5 of 10 jaar niet. Dus dat is wel een kijk, hoe ga je die mensen nu al opvangen, voordat ze in een situatie komen dat je moet gaan opvangen. En dat zou je ook vooruit kunnen denken. Nederlandse onderwijsplannen worden voor de komende 5 jaar gemaakt. En dan steeds per 5 jaar. Terwijl de technologische ontwikkeling eigenlijk veel sneller gaat. Dus je wilt al veel sneller zien. Deze mensen gaan over 20 jaar misschien nog geen baan meer hebben. Dus die moeten ze een andere kant op gaan sturen.
En is dan zijn dan vaardigheden als programmeren dan genoeg? Of moeten we ook nog veel meer? Moeten we zo veel wat ik eerder zei, programmeren, dat kan uiteindelijk een machine ook leren. Ik denk wat mensen kunnen is inventief zijn, nieuwsgierig, vragen stellen, verder kijken dan een machine zou kunnen kijken. Dus programmeren is nu een van de dingen die je kan leren, die je kunt aanleren. Een robot kan dat uiteindelijk ook, misschien ook wel beter dan wij dat kunnen. Dus ik denk nu als mens moeten we op zoek gaan naar de volgende uitdaging die een robot misschien niet kan vinden, maar die we als mens wel voor elkaar kunnen krijgen. Jouw baan staat dus misschien ook op de tocht? Misschien wel. Ik was 14 toen ik mezelf op leerde programmeren. Ik ben nu bijna 15 jaar verder. Dus misschien moet ik ook weer verder gaan kijken naar de volgende uitdaging. Oké. Okay. Zijn er nog vragen aan de zaal aan voor deze mensen? Ja, daar steekt iemand zijn hand. Ik vraag me af. Zit er niet een soort zelfsturend mechanisme in die toekomstige arbeidsmarkt? Dus als we nu alle kinderen gaan opleiden tot programmeurs, dan gaan al die kinderen laten programmeren en dan krijgen we die innovatie in de computerindustrie. Maar stel dat we met al die kinderen lekker in het bos gaan spelen en die worden dan later allemaal bloemstukken bouwen of zo. En dan maken ze hele mooie bloemstukken. En dan ziet iedereen van, oh hey, ik hoef helemaal niet zo'n mooie computer, ik wil een heel mooi bloemstuk. Zit er niet een zelfsturend mechanisme in die arbeidsmarkt? Ja, ik denk het wel. Ik bedoel, niet ieder kind wordt er blij van als je hem gaat leren programmeren of niet een bloemstuk laat maken. Maar ik denk wel, als je er naar kijkt, als ieder kind nu heel vrij zou leven en uiteindelijk niet skills aan gaat leren, ga je uiteindelijk in een gat vallen. Ja, en ik denk dat je wel kan stellen, omdat ik net zei, van alle banen worden doordrongen door digitaliteit en nieuwe technologie. Dus een basis skillset, als je dat mensen meegeeft, dat kan je ook op andere opleidingen doen. Hè? Dus en dat is voor een deel programmeren. Maar die digitale skillset die heeft ook een softe kant. En, want waar wij inderdaad beter zijn dan robots is emotionele intelligentie, creativiteit, teamwork en dat soort zaken. Dus in feite zou je een soort, hè, je moet aan de ene kant die soft skills hebben die heel moeilijk door de technologie te masteren zijn. Maar een basis digitale skillset, dat is denk ik gewoon heel belangrijk, omdat de gemeenschappelijke noemer, en dat zie je ook als mensen ander werk gaan doen, als jij een bepaald level hebt van die digitaliteit, dan kan je heel veel soorten werk doen. Hè? Want als je bijvoorbeeld met de bankier praat, die zegt, ja, wij zijn eigenlijk gewoon IT-bedrijf met financiële licentie, meer zijn wij niet, zeg maar. Dus je hoeft geen, heel veel mensen die bij banken werken, zijn eigenlijk gewoon IT'ers. Het is fintech. Dus voor je employability, zoals dat vroeger heette, of je duurzame inzetbaarheid of leven lang ontwikkelen, is het wel heel belangrijk dat je die basis hebt. En als je die basis hebt, dan kan je heel makkelijk van baan veranderen, omdat heel veel techniek en technologie, ja, is eigenlijk vrij identiek. Ik heb ook bijvoorbeeld iemand die bij mij werkte en die ging zich bezighouden met big data op de arbeidsmarkt, maar die had sterrenkunde gestudeerd, dus die wist niks van arbeidsmarkt, maar die kon enorm goed met die data werken. Dus het is heel goed voor jezelf dat je op die manier heel makkelijk ook nieuw werk kan oppakken of van baan kan veranderen. Wat anders nog? Ja, we hadden het net even over die bullshit jobs. Het tegenovergestelde van een bullshit job is denk ik wat Ton aangaf. Een werk waarin je zin vindt, waarin je kunt groeien, waarin je kunt leren. Maar dan heb ik toch het idee dat de afgelopen jaren een heleboel mensen juist meer routinematig zijn gaan werken. Dus zijn eigenlijk gerobotiseerd. En dan denk ik met name aan die enorme explosieve groei van die flitsbezorgingsdiensten, Deliveroo, Getir, Gorilla's. Dat is werk. Dat zou je een robot laten doen. Je stapt op een fiets, je gaat van de ene kant van de stad naar de andere. En dat lijkt al alsof dat het enige soort baan is dat op dit moment voor de meeste jongeren, zeker de afgelopen paar jaar, is weggelegd. Ja, kijk, ik denk dat je zeker, het is heel bijzonder dat die jongeren hebben dus als werkgever een app. Hun echte werkgever zien ze misschien nooit. Dus het is bijzonder dat de app je werkgever is die je overal naartoe stuurt. Aan de andere kant, er zijn heel veel jongeren die dat werk willen doen. Een tijdje terug toen had de Volkskrant een reportage en daar was ik ook bij betrokken. Het ging over enorm tekort aan krantenbezorgers. Want dat willen alleen nog maar oudere mensen doen en jongeren die hebben daar geen zin in. Maar die willen, wat jij zegt, dat vinden ze wel interessant. Met die fiets door de stad scheuren en om 5 uur in de regen een krant te bezorgen voor oude kranten, oud papier voor oude mensen, zeggen ze dan. Dat willen ze niet doen. Dus de Volkskrant en alle kranten hebben het probleem daarbij, omdat die jongeren daar naartoe trekken. Terwijl je kan zeggen, waarom doe je dat nou? Ja, omdat zij dat cool vinden met die fiets en met die app.
Dus zij vinden dat waarschijnlijk toch geen bullshitbaan. Als je objectief kijkt, kan je natuurlijk zeggen, ja, je bent inderdaad gerobotiseerd. En we hebben natuurlijk al, als je in distributiecentra kijkt of Amazon in Amerika, die op een gegeven moment zo'n handschoen, een glove had uitgevonden. Die hebben ze maar een tijdje uitgeprobeerd. Maar dan werd je eigenlijk gewoon naar de shelf geduwd, zeg maar, waar je iets moest pakken om op je karretje te leggen. Ja, dat gaat heel ver. Hè? Dus robots zijn rationeel, zou je kunnen zijn, efficiënt. Maar ook de hele sociale praktijk wordt daar ook door efficiënt en rationeel gemaakt. Hè? Als je een robot steunkousen laat indoen, ja, die doet dat op een robotmanier. En die heeft niet per se een leuk praatje over hoe het met die mevrouw op dat moment gaat. Dus zeker kan je inderdaad zeggen dat bepaald werk dat effect heeft. En als we in ieder geval, wat we weten statistisch is, dat heel veel jongeren in flexbanen, die ervaren minder autonomie dan 5 jaar terug. En dat heeft met de flexbanen te maken, maar misschien ook al met het soort werk. Dus er speelt op dat punt zeker wel wat. En dan soort werk bedoel je dan die flitsbezorgers? Of? Nou ja, bijvoorbeeld. Ja. Hè, maar als je natuurlijk alleen maar oproep- en afroepbanen hebt. Nou ja, we hadden net even de acteur die zoekt dat op, zeg maar. Ja. Maar dan heb je heel weinig autonomie. Want je wilt werken, maar je moet eerst kijken of je wel mag komen werken. En als je natuurlijk vervolgens ook nog door de app wordt gezegd, je moet daar die pizza met dat extra olijf of niet daar naartoe brengen. En that's it, zeg maar. Ja, dan kom je natuurlijk wel bij een beeld. Alleen, mensen wennen wel aan die technologie. Dus heel veel dingen die we vroeger dachten, nou, dat is helemaal niks, worden toch weer omarmd en gaan toch ook weer een eigen leven leiden. Dus als je de jongeren dat werk afpakt, zullen ze zich niet bevrijd voelen van hun robotbestaan. Dan worden ze denk ik heel boos dat jij dat werk hebt stopgezet. Maar waar zitten groei- en leermogelijkheden in dat soort banen? Ja, dat is een heel goed punt. Kijk, het zijn natuurlijk, in merendeel zijn het sidejobs. Niemand wil professioneel leven lang flitsbezorger worden. Dus het is ook een leeftijdseffect wat vaak te maken heeft met een opleiding. Maar aan de andere kant, wij zeggen natuurlijk op de universiteit tegen studenten, als je stage doet of bijbaantje, zoek dat een beetje in de wereld waar je terecht wil komen. Van waarom zou je hele andere dingen gaan doen waar je eigenlijk gewoon heel weinig van leert. Maar ja, het is werk wat voor het oprapen ligt. En anders dan de krantenbezorger heb je in ieder geval wat vrienden die ook in die wereld zitten en die kom je tegen, net als de trambestuurder en die zwaaien enzovoort. Dus het is ook, hier speelt ook weer de keuzevrijheid. En je kan natuurlijk heel, je kan van bovenaf zeggen, maar het kan heel paternalistisch zijn, dit werk is slecht voor jou, jij leert niks, je bent een robot. Maar ja, wat als mensen dan zeggen, net als bij de bullshitbanen, van dit is wat ik wil doen. Ja, laat dus een mooie om het eerste panelgesprek in ieder geval mee af te sluiten. Mag ik een heel hartelijk applaus voor Roy Derks. Ton en ik blijven hier zitten. And then I will switch briefly to English to introduce our next guest. His name is Gavin Muller. He's an assistant professor of media and culture at the University of Amsterdam. And his research interests are technology and the future of work. And he's the author of the book Break Things at Work, Why the Luddites Were Right About Why You Hate Your Job. And he will give us a presentation on how technology influenced the work in Corona times. Warm welcome, please. Thank you. Should I click this? Is it do anything? Yeah, there we go. Hi. Thank you for letting me do the halftime show in English. otherwise, I wouldn't be able to participate. I'm going to talk a little bit about, pull out one of the themes from my book, and also, as Yella said, talk a little bit about some transformations that happened during the pandemic. So my book, Breaking Things at Work, I take a look at the history of resistance and critique of technology at the nexus of work, technology, and capitalism. And one kind of tendency that I pull out of what happens when in that volatile mixture of capitalism, work, and technology is what became known as scientific management that was pioneered by Frederick Winslow Taylor. Who was kind of one of the first people to understand
really what the politics of the shop floor, the politics of the workplace involved. One thing that he sought to solve was how to get workers to work faster, to work continuously, and to limit their ability to resist any kind of managerial control at work. And so he realized that to do this, you had to have a very deep understanding of the labor process, which at the time, this is about 100 years ago, that intimate knowledge of the work process was something that was possessed by the workers and less so by management. So the project that Taylor undertook was initially really oriented around what we might think of as surveillance. You see this careful observation of the work process there. And then once you have this knowledge of the work process, you can wall that off through a variety of means from the people who are actually tasked with executing the work processes. And technology becomes one major way to do this. So in the end, what you have is a management that is the exclusive knowledge of the totality of the work process that they've collected and amassed through careful surveillance of the workers. And then once they have that, they can assign discrete tasks to workers who lack a total understanding of the labor process and are therefore much more tightly controlled, right? And a lot of the criticisms, there were immediate reactions to Taylor's new techniques in factories, was to people to say, you're treating us like we're robots. Okay. So we can see Taylorism as not some sort of historical period, but as actually something that continues today. The Amazon picking was mentioned, and if you have any kind of understanding of what goes on in an Amazon fulfillment center, which is what they call warehouses, it is precisely the kind of system that Taylor designed, where you have extremely tight surveillance of the labor process, right? So this, you have cameras positioned here, and those are not just for security reasons, although they are, but they're also to accumulate information about the work process. And there are also sensor technologies that they're incorporating into some of this so they can actually measure the individual movements of body parts. The idea is, right, maybe we can take this information and digest it and turn it into robots that would replace these kind of degraded jobs or bullshit jobs, right, depending on your perspective. But actually, the tendency has not been to reduce this workforce using technology. In fact, Amazon warehouses grew enormously, the number of employees that were working in them during the pandemic. So in some ways, the future of work is not post-work. The future of work the present that we've just lived through is actually an increase of 75% of people working in these places, right? So now there's over 1 million people that work in these Amazon warehouses, right? So in some ways, one of the arguments I make is that it's erroneous to always assume that the introduction of technology into the workplace is replacing workers. In fact, what it is doing, it is controlling them, and the mechanism by which it controls them is to observe, to track, to surveil, and then to use that information to break down working tasks into bits that are easy to control, right? And to reduce the autonomy of workers, because workers have the unfortunate tendency to not always want to work. Of critiquing the idea of what this invention had in store. I mean, it's a patent, right? Not all patents get turned into inventions, into actual technologies. But I think it gives you a sense of this sort of vision, right, that the company has, and then this kind of refracted through this sort of critical lens of digital culture, in the wagey KG 9000, right?
And of course, I'm sure it's not a mystery or not a secret anymore that all of our actions are tracked online, including, yes, the movement of your mouse when you're on Facebook or anywhere else you are, where you touch. The idea is that approximates where your eyes are looking so that they can place ads. And overall, are these kind of social networks, right? These platforms are redesigned to make the behavior that we engage in on them more productive and more valuable, of course, by consuming more advertising. But this kind of technology that becomes a way for Facebook to sort of Facebook and Google to dominate the online advertising market can also be incorporated into this kind of new working situation. Maybe many of us here have not actually experienced an Amazon fulfillment center directly, but we may have a little more intimate experience with the work from home, right? The so-called new normal, right? And here we see a new technological developments designed to integrate some of the kind of surveillance technologies pioneered in Web 2.0 and apply them to working environments. So this is a company called StaffCop. And what it does is your boss installs it onto your computer, your work computer. Yeah, it's literally staff cop, right? So this sort of adversarial relationship between employer and employee is right on the label. And what it does is it can track literally everything you do online, right? Or everything you do on your computer, keystroke logging. It can also control it. It can limit websites that you use, limit applications that you can open. And so these kinds of services are a little bit, maybe if you have like a really good job, right, you're like, well, I'm not going to be subject to StaffCop, my boss likes me, but you might be familiar with a little something called Microsoft Teams, and Microsoft Teams has much of the same kind of capabilities built into it. In fact, what they're doing right now is investing greatly in their analytics software, which is based, again, on tracking literally everything you do within the Microsoft application suite, right? And what that can then be done is delivered to managers who then can know, for instance, how often you're attending meetings, how often you're late to meetings, how many people are at a meeting, how often you're working beyond normal working hours. Now, of course, what Microsoft says is these analytics can be used to address the problems of lockdown work life, which is burnout, people working beyond their hours, people not knowing when to shut off. Work from home tends to be popular. People like not having a commute. People like having a little bit of flexibility to do a chore in their downtime. But the data shows that actually during work from home, many people were working beyond their normal work life. By some counts, a 20% increase in productivity, which roughly translates to how much time people are spending. And we can, those of us with children know that it was not all paid income that was taking up our time, right? The idea of work from home and the popularity of work from home is actually quite frightening to the existing way of work in many situations. There are some situations, such as in tech, right, where they're a bit more flexible for historical reasons. But the idea that people are working from home and have control over their time is a threat to the way that work is done under capitalism. And so the introduction of these things, while pitched as a way to reduce burnout, your boss would say, hey, I see you're meeting after hours like way too often, you know, you need to cut down. Or, we're sending a lot of emails, you know, more than we were before, like maybe we can send fewer emails or have fewer meetings, right? This is how the products are advertised to workplaces. But of course, it's just as easy to use them in the opposite way, right? To say, wow, look, all the rest of your team is meeting after hours. You didn't make that one. In fact, you're never making that one. This could be a problem for us, right?
So, promise is wellness, but of course you can use it very easily to do the opposite, right? And so this always on, this is for all the things that people liked about working from home. It was this thing that they always talked about, always having to be on and never knowing when to shut off. And this thing that was often taken advantage of, right? This is the source of that increased productivity. So what I try to do in my work is not just talk about the sort of evil dystopia that's coming, right, and all the problems and control and exploitation that's happening, but to also consider the forms of resistance that develop to this exercise of power. And so I have been doing some research on these forms of resistance to work from home, and I want to share a few of them. How do you, if you're always expected to be on, how do you take back some time for yourself, especially in situations where you don't feel like you can just ask for it and get it? Well, this is where we see what we might call a kind of resistance, right? So there's a host of technologies now. This is actually a nice open source piece of software that you can download. And what it does is it mimics the movement of your mouse, right? So it's your computer, it thinks the mouse is moving, but you're actually not there. You know, you're taking a nap, you're picking up dinner or whatever. You're working your delivery, you're working your gorilla's job, right, as your side hustle, right? But if you don't feel comfortable installing open source software, you don't feel like you have there are more analog methods, right? So you just put your mouse on top of a ticking watch, right? I got a lot of these examples from a Reddit forum called Anti-Work. So there's people who are sharing these skills and talking about their experience with them, and this was a common and simple solution, right? And this is another one, right? You just kind of hold down a key, or if you're a little uncomfortable or you don't have a bobby pin handy, you know, I heard a stapler on the space bar was another good one. There are also now actual products that accomplish this. So these are mouse jiggling products, and I like this one especially on the right because it's branded with this kind of work-life, it's called a work-life balance machine, and you just stick it on top and it jiggles enough to keep your mouse moving so you can always mimic being online. And this is only around 30 euros, so it could be a worthy investment. Now, of course, you know, moving the mouse, this is just one example. So those of us who, I'm in the university, we have to teach on Zoom, right, and do all of that. Some you guys have been familiar with Zoom, yes? Yeah, so we all know it and love it. And I discovered a kind of interesting project by a sort of programmer slash artist named Sam Levine, a little application that you can download called Zoom Escaper. And what it does is when you install it, you can, and it's quite customizable. You can add a little echo. You can add a kind of choppiness to your voice, maybe some background noise like a crying baby or dogs or a man weeping. You know, the meeting's just not working out, right? And of course, that's another kind of technique as well, right? You can just say, well, my connection's really bad. I'm sorry I didn't catch that, right? So I think these are kind of fun, right? And you might be also, and you laughed, which is I appreciate deeply, but you might also be saying, this is not really a solution or this is not really viable, right? But I think what I try to say in my research is it's really important to pay attention of these things. They may kind of cross as like the weapons of the weak and how far can you take them? But I think that when you see what resistance is happening, that's the place to start if you think that it's important to have some kind of alternative power to the power of management, the power of imposing surveillance on workers. And that kind of resistance will always start with these small and often very creative forms. And so that's kind of what I'm interested in. In part, I'm interested in, you know, meso level and macro level as well. But I really think it's important to acknowledge the fact that there is resistance going on, that there are people in their everyday lives who, through their own practical activity, are sort of realizing an alternative way of existing in the world and of working in the world. Yeah, thank you. Yeah, thanks, Gavin. Just a few quick questions. The title of your book is "Why the Luddites Were Right." Could you
maybe explain a little, because it has to do a lot with resistance, what the, who the Luddites were? Yeah, so the Luddites were textile workers and many of them skilled weavers in the early 19th century in England. And they became known throughout history because this was the dawn of the Industrial Revolution. And what they there was an introduction of new machines that would have changed the entire textile industry, right? And what that would have done, what that would have meant is that essentially their skills were no longer necessary, right? And there's no supports at the time, so this the implication of this is they would be fall into degradation. There'd be nothing for them to do, and there'd be no money for them, and their communities would be destroyed. Which is more or less what happened. So to fight back against this, they smashed these new machines like the stocking frame and the gig mill that threatened their livelihoods. And because, on the one hand, they were ultimately sort of unsuccessful, industry did kind of industrialize, and also because it comes at this moment, at the beginning of the Industrial Revolution, that to be a Luddite is to have this kind of irrational antipathy to technology. You're just standing in the way of inevitable progress. Well, I don't think that progress is necessarily inevitable, and I think that a better way to understand the Luddites is that they were people who were taking quite rational action to protect themselves and to protect their communities, and also that they really did understand what the larger implications of this technology would be, much better than the economists at the time, who actually, they were not the only people to break machines in this way. And when it would happen, you had economists who would say, these people are so irrational. We're building the wealth of the country. Why aren't they on board with this? And so what I wanted to kind of preserve was to think about how a kind of practical critique of technology, where you understand what the stakes are in the moment, and you develop strategies. And the Luddite strategies were quite successful for a while. One of their greatest techniques was solidarity. It was incredibly difficult to investigate the crimes, and they were breaking machines almost every night for months at a time. Because no one would talk, and the entire community kind of rallied behind this. And to me, if you want to create a kind of lasting political change that would actually lead to a more egalitarian future of work and technology, we need to think about how we can organize ourselves in that way. And so I wanted to kind of challenge, I'm not the first person to do this, or maybe even the best, but some pretty good people have tried, to kind of rethink what this legacy might be, right? Yeah, and do you think that there will be a successful Luddite revolution in the 21st century? Well, I think we've seen successful Luddite revolutions to some extent, a little bit before the 21st century. But one thing that I write about in the book is the open source software movement. One of the reasons why programming is such a good job, right, and the job that we should be going to school for to make this technology, is because of the way that programmers organize themselves to protect their industry against the imposition of copyright by large software corporations such as Microsoft. Now, had we had a different future where instead of open source software, where you're allowed to see the software, you're allowed to copy the software, literally all of our platforms now are built on this, okay? Uber just takes stuff off of GitHub, right, to put their things together, right? So had we had a different future, had we had the future that Microsoft at the time wanted, maybe every company has its own programming language, and you can control your workforce much better that way because they can't go to another company. You also limit the kinds of people who enter that industry. And instead, you have a situation where the programmers themselves were able to maintain their independence and the autonomy over their work, because they created a system by which software that was built on free and open source software would itself have to be free and open source, yeah. Right? So you couldn't copyright it. You couldn't lock it down in that way. So the free internet we
have to thank those Luddite programmers? Yeah, I consider it a kind of Luddite project, which is sort of humorous, right? Because they're computer programmers, right? They like technology, but they like technology in very specific ways. And the other developments they opposed, and they opposed it successfully. And this, to me, is why we haven't quite yet had reached a situation where programming has been able to be sort of controlled, de-skilled. I mean, they're trying, right? This is one reason why they're so eager to get more programmers, yep. Right? It's not necessarily to make more great technology. It's to make the wage demands lower because you have a larger labor market. Yeah. Right. Don, do you have a reaction to Gavin? Yeah, sure. Because one thing that we can, especially for this part of the world, what we could say is that we have institutionalized Luddism because we have works councils that have rights when it comes to the introduction of new technology. So all the things that you showed us would not really stand the test of the works councils if they are aware of the introduction of that technology. The same applies to trade unions, also through collective bargaining. But the thing here is that I have this PhD who studies the introduction of new technology in nursery homes. But all those institutionalized kind of Luddites, well, they are really either excluded, not in a deliberate way, but are informed very late. And also there's a very subtle, so there's this whole system of co-determination, which is, I think, quite important, especially in countries like Germany and the Netherlands. But the one thing is the awareness is quite low, although they have really very strong powers. Again, they could stop the introduction of all those things that you showed. But the other thing is lack of awareness, being too late involved in the process, that is a problem. But the technology is also, the changes are very subtle. So one of the things is that you have the right as a works council to also look at introduction of new software. But the updates of the software would, in theory, be also eligible for co-determination. But what is an update? Mm. And so updates can be very small, but they can still be significant. So the technology is so hard really to catch that those co-determination rights do not apply, and not only because of lack of awareness, but also because, as we all know, I mean, if you upgrade your iPhone, well, lots of very important things could happen, but it's only an update, you see? So I think one debate that we have to have, in the Netherlands at least, and also maybe like in the US, but we have this tradition. We had much more attention for introduction of new technology in the 80s, mm-hmm. but then it's flawed, you know? So it just it disappeared. While it's more important than ever, but the technology is different. So I think that it's very important because I really appreciate, I mean, also your nuanced view on the meaning. Say they didn't want to stop technology. Yeah? So and I think many people don't want to stop technology, but they want better technology, they want better designs. But we also have to look at the systems that are already in place, at least here, which are not really being used. I think that is something that debate needs to be also be picked up again in this part of the world. Well, let's try to have that debate now in the second part of this program. Thank you very much, Kevin. You can take a seat again. Voor het tweede gedeelte, het laatste gedeelte van vanavond, gaan we kijken naar hoe werk verandert door technologie, hoe de betekenis van werk verandert en wat de maatschappelijke gevolgen zijn en ook hoe we het anders zouden moeten of kunnen doen. En daarvoor nodig ik graag uit Martijntje Smits. Zij is techniekfilosoof en heeft op verschillende universiteiten gewerkt en werkt ook als opiniemaker en columnist. Welkom, Martijntje. Ja. Hoe keek jij naar de presentatie van Gavin? Ja, ik vond het eigenlijk heel leuk om het verhaal over de Ludieten te horen. Want dat is ook een van mijn favoriete voorbeelden van hoe de Ludieten altijd verkeerd begrepen zijn. En dat gaf Gavin ook aan. Dus het karikatuur van de Ludieten waren tegen de vooruitgang. En dus elke keer als
mensen bijvoorbeeld tegen gentechnologie protesteren, of dan wordt dat begrip weer uit de kast gehaald van ze begrijpen die techniek niet en dat ze vooruit komen. Terwijl, in mijn optiek, maar ik denk dat Kevin dat ook al op zijn manier heeft gezegd, het staat voor een heel ander paradigma. En waarbij het bij de ludieten ging over zeggenschap over hun eigen werk. En het ging over die machines, maar daarachter zat een hele nieuwe klasse. Hè? Dus met geld verdiend, volgens mij ook in de kolonies of zo, de merchants die geld hadden om die hele grote stoommachines te kopen, waarmee die weef- en spinindustrie kon worden gemechaniseerd. En die dus ook een heel. Die mensen werden tot loonslaaf gedegradeerd. Terwijl daarvoor een systeem was van weven en spinnen, waar ook technologie een belangrijke rol in speelde en wat ook steeds vernieuwd werd. Maar waarbij. Dat was de cottage industry. Dus dat waren vaak extended families, waar wonen en werken niet echt strikt gescheiden was. En ook niet produceren en consumeren. Het was een meer traditionele vorm van leven. En er was een heel systeem met eerlijke prijzen, wat door die fabrikantenklasse doorboord. De pas afgesneden werd. En er was ook een politiek systeem waarin in feite die fabrikanten werden bevoordeeld. Die ludieten die konden de doodstraf krijgen. Er zijn er ook een paar ook echt. Ik weet niet, wat deden ze? Wat gaven ze voor straf? Waarschijnlijk werden ze de galgen of zo. Het gaat om twee politieke systemen in feite. Ja. En niet, nou. We hebben nu zoals Ton net schetste, een politiek systeem waar misschien dat soort excessen niet meer kunnen plaatsvinden. Maar toch, zoals Ton net schetst, is het ongrijpbaar, die technologie. Waar ligt dat aan, dat die technologie zo ongrijpbaar is? En dat we misschien nu toch weer nieuwe vormen van onderdrukking of ludieten moeten komen. Ja, heb jij gezegd dat technologie ongrijpbaar is? Nee, we hadden net over dat technologische veranderingen. Als je het hebt over de medezeggenschap die op zich bestaat. Ja. Ja. Updates van dingen, die vallen vaak buiten het systeem. Omdat die updates is ongrijpbaar. Ik bedoel, niemand kan precies zeggen wat nu anders is. Dus er is over het softwarepakket gesproken met de OR en die heeft ingestemd, geadviseerd. En daarna komen er allerlei updates. En dan is de technologie eigenlijk gewoon free-flowing. Ja, je bedoelt die technologische ontwikkeling is free-flowing zonder dat werknemers bijvoorbeeld daar nog richting aan kunnen geven. Ja, de medezeggenschap die heeft, dat komt niet zeg maar in hun scope. Omdat het basispakket wel, maar alle versies daarna, dat weet niemand hoe dat zit. En die baas die schaft dat gewoon aan, die denkt dat zal wel. Dat merken we ook als consumenten. Ja, en soms wordt het gewoon automatisch geüpdate. Ja. In een bedrijf heeft een bepaald programma, niemand komt eraan te passen. Het programma update zichzelf en is in één keer compleet anders, heeft nieuwe functies. Maar goed, dat is ergens bedacht. Ja, door de fabrikant sowieso. Ja, want hoe kijk ik daaraan? Nou, ik denk dat dus die ongrijpbaarheid, dat daarachter altijd wel grijpbaarheid zit. Natuurlijk is dat altijd mensenwerk. Ja. Dus we zijn geneigd om technologie als iets te zien wat vanzelf ontwikkeld en wat als een soort natuurgeweld over ons heen komt. Wat ook een beetje in die lezing van Asscher zit. Ja. En die zegt van die robotisering die komt. En nu voor het eerst, Keynes die voorspelde weliswaar dat we 15 uur zouden werken. Nou, voor het eerst lijkt dat mogelijk. Het is al heel vaak voorspeld, kwam elke keer niet uit. Maar nu gaat het echt gebeuren. Dat was de strekking van en dan moesten we de arbeidsmarkt en het onderwijs aanpassen. En terwijl ik toen dacht, dat is precies het oude praatje eigenlijk. Want hij doet alsof het een gegeven is. Terwijl natuurlijk je ook kunt vragen, hoe willen we het? Hè? En onder de motorkap kijken en dan als werknemer daar ook aan morrelen bijvoorbeeld. En hoe zouden we dat kunnen doen? Nou, dat is volgens mij een hele grote vraag. In elk geval zie je dat, want je noemde net de vakbonden en de workers' councils. Nou, dat bedoelde je, dat zijn niet de vakbonden, maar de ondernemingsraden. Ja. Ik denk dat die tegenwoordig niet zoveel meer voor elkaar krijgen. Dat kan ik niet voor alle ondernemingsraden zeggen, maar ik denk dat de macht van werknemers over het werk wat ze doen,
dat daar op dit moment niet voldoende voorwaarden voor zijn. Ik heb dat zelf gezien op de universiteit, hoe eigenlijk daar bijvoorbeeld nieuw public management, ook een vorm van taylorisme kun je zeggen, werd ingevoerd vanaf de jaren 90. En hoezeer ook, zeg maar, hoogopgeleid personeel steeds minder inspraak kreeg in de kwaliteit van hun werk. Dan gaat het niet eens over technologie per se. Maar. Waardoor ze een autonomie verliezen. Ja. En wat doet dat met mensen met een gevoel voor hun werk, een waardering voor hun werk? Nou, het schijnt dat sommige mensen dat niet erg vinden, zoals de flexwerkers. Maar ik denk dat daarbij iets wezenlijks gebeurt. Dus ik ben van de oude stempel, zeg maar, van dat werk is heel wezenlijk voor mensen. Ook als we geen werk hebben, gaan we werken. Dat heet dan een hobby soms, maar we werken. We willen onszelf uitdrukken. En dat is zeg maar een soort menselijke constante. Ik denk dus dat het voor ons allemaal belangrijk is om onszelf uit te drukken op de een of andere manier. Op het moment dat je minder zeggenschap krijgt, bijvoorbeeld als onderzoeker op een universiteit, dat je wordt opgelegd om 3 publicaties per jaar te doen. Terwijl je misschien wel bijvoorbeeld denkt, ik kan het beste uitdrukken door een toneelstuk te maken of door debatten als dit te doen of wat. Maar als dan de ander zegt, of het management zegt, dit moet je doen, anders kun je je baan niet houden, dan betekent dat verlies van je zeggenschap en ook je uitdrukkingsvermogen over je werk. Ja, ik hou het nu even het voorbeeld bij mezelf, maar ik denk dat dit naar allerlei soorten werkterreinen te vertalen is. Ton, jij bent ook lid van de coalitie Technologie voor Inclusiviteit, geloof ik. En daarmee proberen jullie eigenlijk dit vraagstuk een klein beetje te kantelen toch met technologie. Kan je uitleggen wat jullie precies doen in die coalitie? Dat is een landelijke coalitie inderdaad voor technologie en inclusie heet die officieel. Er is nog zo'n, TNO heeft ook nog zo'n soort netwerk. En wat we daar doen is met name kijken naar hoe kan je nou technologie gebruiken om te zorgen dat mensen hun werk behouden. Of juist als ze niet aan het werk kunnen komen, aan het werk komen. Dus dat is dan wat we kunnen doen. En wat we doen is dus, we hebben een budget, dus we kunnen experimenten doen. Op het moment loopt er ook weer voor 1 miljoen aan experimenten, waarin mensen die moeilijk aan het werk konden komen of dreigen uit te vallen, die gaan met cobots werken of er worden andere technologieën ingezet. Of mensen die slecht kunnen horen, die stotteren, die slechtziend. Dan gebruiken we nieuwe technologie, zodat ze toch kunnen blijven werken of aan het werk kunnen komen. En ik denk dat dat ook een hele wezenlijke kwestie is. We hadden het net over de zeggenschap over technologie. Maar heel veel zit in het design. En het punt is, denk ik, er was een Amerikaanse hoogleraar geschiedenis van technologie, Quensburg. En die heeft ooit gezegd, technology is neither good or bad, nor is it neutral. En dat vind ik nog steeds een hele sterke uitspraak. Want wat wij met die coalitie merken is, wij willen eigenlijk de ontwikkelaars meer bewust maken van dat zij inclusion by design kunnen doen. Maar tegelijkertijd is technologie ambivalent. Je weet vaak niet waar het voor gebruikt wordt. Maar we kunnen wel bijvoorbeeld technologie maken die veel meer op inclusie gericht is. Dus om een voorbeeld te noemen, we hebben ook bijvoorbeeld in sociale werkplaatsen technologie gesteund. Waarbij mensen moeten allerlei zaken snijden, zeg maar, metaal of zacht metaal. En die technologie projecteert dan gewoon een snijlijn, zeg maar. Zodat mensen die lijn kunnen volgen, wat voor sommige mensen heel moeilijk is. Nou, en dan kunnen mensen gewoon dat werk doen, omdat technologie helpt. Maar wat je dan wel merkt, is dat de ontwikkelaars, ja, die hebben heel weinig idee van wat er met hun producten gebeurt. Eigenlijk zijn ze alleen maar geïnteresseerd in, leveren bijvoorbeeld aan ziekenhuizen, omdat je daar een hele grote markt hebt. Maar de mensen die thuis zitten, die niet aan het werk kunnen komen omdat ze een bepaalde beperking hebben, zijn geen doelgroep. Dus wie is nou de doelgroep? Waar zet de technologieontwikkelaar op in? Hoe gaat dat met geldstromen? En de mensen die niet, als je in een ziekenhuis ligt, dan ben je ook interessant, want dan kan iemand betalen. Maar er zijn heel veel mensen die, ja, of uit het werk dreigen te vallen, of die niet aan het werk komen. En daar proberen we eigenlijk op in te spelen met die coalitie. Ja. Maar bij die inclusiviteit gaat het dan ook over gaat het dan over dat zoveel mogelijk mensen betrokken zijn bij dat ontwerp vanuit zoveel mogelijk perspectieven? Nou, het is vooral dat je enabling technology creëert, voor mensen die dat heel goed kunnen gebruiken.
Dus het is, je kan zeggen, oké, natuurlijk, dan is het belangrijk dat mensen mee ontwerpen. Dat is één ding. Maar je kan in de technologie bijvoorbeeld, er zijn machines die op een laag tempo werken. En die op het moment dat ze merken dat jij wat langzaam bent, gaat het tempo terug. En dan krijg je veel meer de kans om te leren. Dus de technologie denkt mee. Je hebt in sommige landen heb je pinautomaten. Als je dan heel langzaam je code typt, dan denkt het apparaat, oké, grotere letters projecteren, niet zo snel eruit gooien. Ja, ja. Want de technologie kan zelf ook helpen om met de technologie te werken en de technologie te begrijpen. Maar dat is maar net wat ontwikkelaar doet. Dat is technologie die zich aanpast aan de gebruiker. Nee, ik zou met inclusief ontwerp dus iets anders... Ook hoor, zeker. Ook, ook iets anders kunnen. Want daar denk ik aan als het dus gaat om... In plaats van dat wij, zeg maar, net als Charlie Chaplin... onderdeel van die machine worden en dus ondergeschikt aan die machine, wat je bij die robotisering van die arbeid ziet, zou je dus nog steeds kunnen denken, die technologie moet ons dienen. Ook al is technologie nooit slechts neutraal of goed of slecht, dus niet slechts een instrument. Maar en als technologie ons dient, moeten we, als we zeggenschap ook willen hebben over ons werk en de rol die technologie daarbij speelt, moeten we eigenlijk ook betrokken zijn bij het ontwerp of bij het herontwerp van die machine, zou je kunnen zeggen. Dus zou het niet alleen maar, zeg maar, het management moeten zijn die bepaalt bijvoorbeeld hoe een digitaliseringsoperatie eruit ziet, maar ook de klanten van het bedrijf en allerlei medewerkers en de telefonisten enzovoort. Ja, dus vanaf met de eindgebruiker moet er bepaald worden van wat willen we eigenlijk. Ja, of met de gebruikers, dus ook de werknemers. Ja, bijvoorbeeld, ik dacht aan de rechtspraak. Er is een paar jaar geleden een hele digitaliseringsoperatie geweest die mislukte, waar 200 miljoen over de balk was gegooid. En daar was inderdaad niet nagedacht over het was misgegaan omdat het eigenlijk niet was begonnen met na te denken over wat doen we eigenlijk. En de verschillende stemmen horen van wat ze eigenlijk doen. Dus de opdracht was gegeven zonder dat, zeg maar, er nog een check was vanuit de werknemers in die organisatie. Of dat wat ze maakten ook paste bij dat werk. Maar dat zou ik zeggen, dat is ook een vorm van inclusieve technologie. Ja. Eens, ja. En hoe zullen we... wat zijn de sociale en politieke gevolgen voor als we dit allemaal niet doen? Dus als we zo doorgaan zoals we nu, wat voor doemscenario kan ons dan te wachten staan? Je bedoelt wanneer die participatie van werknemers bij het definiëren van hun... Nou, wanneer die technologie als natuurkracht over ons heen blijft denderen, wat is dan, is dat echt zo erg? Ja. Nou, het blijft een natuurkracht zolang je dat zo ziet. Hè? Dus zolang je niet zegt van we willen ons bemoeien met de kwaliteit van ons werk. Is dat erg? Nou ja, ik die Amazon-inpakkers. Ik moest daarbij denken aan ik heb een paar jaar geleden een fabriek in Shenzhen bezocht. Bij een excursie. En de belofte was eigenlijk dat we robotfabrieken zouden zien in China. En toen kwamen we in zo'n fabriek en toen... was het inderdaad zo dat daar heel weinig robots waren, maar dat juist de mensen gerobotiseerd waren. En precies op die manier met gewoon het totale panopticon, met al die surveillance, dat van elke minuut en elk product wat ze hadden gemaakt, werd gecontroleerd op grote schermen en ze konden dat ook van elkaar zien. Dus het was, dat was de robotisering. En dat is nu, denk ik, een belangrijke trend in die productie. En ik denk dat je vanuit dat, zeg maar, meer... marxistische en filosofische idee dat wij als mens onszelf moeten uitdrukken in ons werk, dat echt de dystopie is, de hele andere kant. En jij zegt, hoe komen we daarvan af? Ja, hoe zorgen we ervoor dat zingeving blijven houden? Wat heel belangrijk is dat mensen inderdaad via allerlei inspraakorganen en desnoods via ludisme, neoludisme, die zeggenschap opeisen. Dus wat er bijvoorbeeld bij New Public Management gebeurde, dus die managementfilosofie, was dat juist zoals wat ik in dat voorbeeld van de universiteit, maar het gebeurde in de zorg en het gebeurt ook in wat Gavin... Dus waarbij eigenlijk die werknemers
docenten bijvoorbeeld niet meer onderling de kwaliteit konden bepalen waaraan het werk moest voldoen, maar waarbij het veel meer bij het door het management bepaald. Dus dat is één ding. En nou ja, alles begint natuurlijk bij goed onderwijs. Dus daar ging het net ook over, van dat we kinderen jong moeten leren programmeren. Maar ik zou zeggen, juist iets heel anders. We moeten van jongs af aan juist kinderen meer vrijheid geven. Want ook het klaslokaal is vaak al een soort van daar word je al getailoriseerd als je het even kort door de bocht wil zetten, omdat school natuurlijk ook eisen vooraf heeft waar je aan moet voldoen en daar naartoe moet werken. Eigenlijk de waarden die daarin besloten zitten, die zouden moeten veranderen. Ja, nou, kijk, ik ben filosoof, dus ik hecht veel waarde aan kritisch leren denken bijvoorbeeld. En wat ook het vermogen schept om over je eigen werk na te denken, over die betekenis die werk voor je in je leven heeft na te denken, en te kijken in hoeverre je dat werk dus ook kunt herscheppen. En dan gaat werk dus wel iets anders betekenen dan geld verdienen. Dat is ook belangrijk, maar dat is niet de enige reden waarom we werken. Tom, hoe zie jij dat? Ja, nou kijk, op jouw eerste vraag, wat zijn de risico's? En ik denk dat jij het op die manier omschreven, maar dat is de term die we vaak gebruiken, is dehumanisering. In de jaren 70 hadden we een beweging van humanisering van de arbeid. In Nederland kwam dat terecht in de Arbo-wet, maar er zat een welzijnsartikel en dat werd al gedereguleerd voordat de wet in werking kwam. En je had het ook over Marx, hè? Dus dat is ook, ja, dat idee van vervreemding en alienation, zeg maar. Dat, wat natuurlijk ook gebeurde op het moment dat productiemiddelen niet meer van jou waren, maar van iemand anders en je moest dat werk doen. Maar het onmenselijke van werk, dat is wel het risico. Hè? Dat je inderdaad bewerkstelligt. En dat zou je zeker moeten vermijden. Ja. Maar dat is niet makkelijk. Tegelijkertijd, ja, ik denk de rode draad voor mij in alles is, dit hele debat gaat eigenlijk nog steeds, wat jij zegt, over ons. Hè? Het is geen natuurverschijnsel. Dus alles wat we vinden dat niet moet gebeuren, moeten we dan vooral niet zelf doen. Want het is nog niet zo dat de technologie dat initiatief neemt. Het is meer het gebruik en het ontwerp en het niet met mensen meebepalen of niet de zeggenschap hebben over. Maar dat risico is er zeker. En ook dat is een sluipend proces. Want dat doen wij misschien ook allemaal zelf met allerlei apparaten. Ik bedoel, je conformeert jezelf aan de technologie omdat je hem wilt gebruiken. Omdat iedereen hem gebruikt of omdat je voordelen ziet. Maar we hebben nou eenmaal een aantal menselijke waarden. En die zou je willen beschermen, zeg maar. En dat moet je wel actief doen. Hè? Want... Ja. Het is geen natuurverschijnsel, maar het is ook niet natuurlijk dat we dat doen en dat het niet ons ontglipt, zeker. Ja, maar het betekent natuurlijk dat je niet meer dat we andere robots krijgen. Dus dat we vragen, wat voor robotsamenleving willen we? Dus op welke manier spelen die robots of die digitalisering of die andere interessante technologie die we allemaal hebben, een rol bij ons werk? En het kan zijn dat het dan er heel anders uit gaat zien. Of dat we dan zeggen, ja, dat vereist zoveel expertise. Dus al bij, om een robot te laten werken, moet je al zo'n scheiding hebben tussen robotexperts en anderen, dat eigenlijk niet past bij de manier waarop we willen werken. Omdat je daardoor al bijvoorbeeld een sterk machtsverschil krijgt. En wie de machine kan bepalen, die kan mijn werk bepalen. Dus misschien moeten we dat juist niet doen. Ja, klinkt misschien heel idealistisch. Maar dat is een beetje die grote kwestie, ja, waar het steeds over gaat, ja, ook bij AI natuurlijk. En dat, we hebben daar wel een term voor, value alignment. Ja. Dus je moet de technologie moet je uitlijnen, kalibreren, afstemmen met de menselijke waarden. Die menselijke waarden kennen we in abstracto. Kijk maar naar de sustainability goals, alle verdragen van de Verenigde Naties. Staat allemaal in wat we willen, dat, ja, hoe de wereld is, ja, en hoe het is. Ja. Maar hoe kan je die nou uploaden naar die technologie? Dat weten we nog niet. En als je het niet doet, kan je natuurlijk de situatie komen dat die waarde in feite, ja, geen recht meer wordt gedaan. Omdat de technologie, ja, die weet ook niet van die waarde. Dus uiteindelijk is dat die value alignment, totdat de technologie zo zelfstandig wordt. En dat is aan ons. En daarom zeg ik steeds, deze hele debat is over ons. Als wij geen waardegeleide technologie maken, of waardegeleide gebruik stimuleren, ja, dan kan je dus dehumanisering krijgen op je werk. Ja. Nou ja, het woord wat, sorry, jij wil. Nee, maar het woord wat nog niet valt is natuurlijk kapitalisme. Want daar heeft het natuurlijk mee te maken. Nou, misschien noemde Gavin het even terzijde. En waarom heeft dat ermee te maken? Nou, de manier waarop we ons werk hebben georganiseerd is heel erg bepaald, denk ik, door de kapitalistische ideologie.
waarin scheiden van produceren en consumeren bijvoorbeeld een heel belangrijke veronderstelling is. En het kapitalisme belooft, doordat we doen, we moeten werken en met die machines en moeten we meer welvaart maken. En dan belooft het dat het aan het eind van de rit, in de welvaart staat, dat het dan de gecreëerde welvaart weer zal herverdelen. En dat we dan op vakantie kunnen, bijvoorbeeld. En nou is dat de afgelopen jaren steeds minder geworden, wat er herverdeeld wordt. Dus die arbeid, dat weet jij, de arbeidsinkomenquote, die is sterk ten nadele van ons werkers ten gunste van het kapitaal verschoven. Maar dat kun je ook als een vorm van extractie zien. We moeten vervelende dingen doen die we niet zelf hadden bedacht om dat model te dienen in het werk. En dat kun je anders doen. Dus je vroeg, dat was de derde weg. Ik zei, ons organiseren, onderwijs. Maar dat heet, dat is wat ze commoning noemen. En dan heb je ook nieuwe regels nodig. Commoning. Ja, dus alles in gezamenlijk beheer. Nou, ik kan het kortste uitleggen met een voorbeeld. En dat was in Gent, dat is echt gebeurd. Dus Gent verarmde na de financiële crisis. En in Gent was het zo dat leerlingen allemaal een warme lunch kregen op school. En die kregen ze dan, dat ging dan dat aan de goedkoopste cateraar uitbesteden. Dat werd Sodexo. Maar die kinderen kregen dus een slechte lunch met ongezond en niet duurzaam enzovoort. En toen was er een nieuwe regel van het moet en lokaal geproduceerd en gezond en duurzaam en dit en dat. En toen was het zo dat dus dat voedsel werd gemaakt in de omgeving door coöperaties bijvoorbeeld. En waarbij het zo was dat die winst niet wegvloeide Gent uit, maar inderdaad weer terug in Gent bleef. Nou, ik weet niet of ik het zo... Ik probeer het heel kort uit te leggen. Ik denk dat ik het begrijp. Een soort iets kleine kringloop. Die kapitalistische extractie te keren door regels. Zijn er nog vragen uit de zaal? Hier vooraan. Ik was wel benieuwd waar die impuls dan vandaan moet komen bij die kapitalistische, extracties? Extractie. Bijvoorbeeld OneFit, dat is iets waar ik zelf niet echt de verleiding kan weerstaan. Dat is dus een app om te kunnen sporten. Ja. Waarbij je dan keuze hebt uit heel veel verschillende. Maar ik heb gehoord dat er maar €4 bijvoorbeeld teruggaat naar de persoon, naar de sportschool uiteindelijk toe. En dan is het als consument best wel moeilijk te weerstaan. Ook al weet je dat je eigenlijk misschien meewerkt aan iets slechts. Van waaruit moet die impuls komen? Ja, je bedoelt als hij niet van jou komt, omdat jij verleid wordt om dat te doen. Ja, ook van Want jou. Moet hij van de individu komen? Want in de praktijk gebeurt dat op dit moment, denk ik, wel te weinig. Nee, maar we worden natuurlijk allemaal verleid in dat model. En we willen gewoon een huis. Die huizen zijn veel te duur, dus dan moet je wel werken in de job die je misschien doet. Dus zo werkt het. Waar begint dat? Nou, ik denk dat Gavin het antwoord ook al gaf bij samenwerken. Hè? Dus in je eentje is het, want als jij het niet doet, blijft de rest het wel doen. Maar als je gaat samenwerken, dan kun je in elk geval allereerst met elkaar leren doorzien hoe het werkt. Het is een soort, hoe noem je dat? Als je, heet dat het prisoner's dilemma? Nou, ik weet niet of dat het is. Maar dus zolang je in je eentje is het verlies je als het ware. Terwijl als je het met elkaar doet, dan kan je een vuist maken. Ja. Zijn er nog andere vragen? Ik heb een vraag aan Ton. Je heeft net een verhaal over de organisatie die zich bezighoudt om technologie inclusiever te maken. En dan met name in de arbeid dat mensen met allerlei verschillende omstandigheden mee kunnen doen.
En je zei ook iets over menselijke waarden waarin technologie aan moet voldoen. Ik vroeg me af, binnen de organisatie van de inclusiviteits, ik weet even de naam niet, hoe toetsen jullie die menselijke waarden aan de technologie die je dan bij gebruik en bij design wil inzetten? Heb je daar een soort framework voor of een soort kader waar je dan aan kan toetsen? Kijk, in die coalitie zijn we niet de hele tijd met allerlei waarden te toetsen. De coalitie is eigenlijk opgericht vanuit de waarden die technologie kan hebben om mensen die hun werk dreigen te verliezen of die niet aan het werk komen, om die te steunen. Dus waar we die voorstellen aan toetsen is met name, is het opschaalbaar? Kunnen er heel veel mensen van gebruik van maken? We kijken ook wel, is de technologie is die al zo ver gevorderd dat je in ieder geval er echt mee kan werken? Of is die nog heel ver weg? Dat maakt op zich ook niet uit. Maar met name zeg maar dat je er, we zetten experimenten op of helpen die opzetten. En op het moment, en we beoordelen de originaliteit, maar ook de schaalbaarheid met name. En dus dan is dat eigenlijk gewoon de onderliggende waarde. Dus om nog een ander voorbeeldje te geven, en dat wordt steeds goedkoper. Mensen met zware rugproblemen kunnen heel veel baat hebben van exoskeletten. Dat is een soort robotpak, maar je ziet er niet uit als een robot. En daarmee kunnen mensen gewoon werk doen die een bepaalde vormen hebben van rugproblemen waar je eigenlijk gewoon nooit meer mee kan werken. Die worden best wel goedkoop. Daar is best veel ervaring mee. Dus dat zou je, als je dat uittest en het werkt in allerlei situaties, ik heb zelf ook een keer een aantal uren mee gewerkt, dan zien wij dat je dat kan schalen en daar willen we dan investeren. Maar we laten dat natuurlijk onderzoeken, we onderzoeken de uitslagen daarvan. Maar het is niet zo dat we daar een soort waardetoets hebben, maar ik vind wel het algemeen, vind ik het gewoon heel belangrijk dat je dus die menselijke waarde centraal stelt, zowel bij de ontwikkeling als bij de implementatie en de uitvoering. Maar dan is het meer de vraag van, waarden zijn abstract. Hè? Dus je kan inderdaad zeggen, gelijkheid willen we en we willen dat er niet gediscrimineerd wordt en dat soort zaken. Maar wat mij enorm fascineert is, hoe kan je zeg maar dat soort waarden echt in de technologie zelf tot uiting laten komen? Kan je bij wijze van spreken heel simpel een robot vertellen van, hier heb je alle mensenrechtenverdragen van de wereld, die voeren we in. Nou, en dan moet jij daar voortaan maar rekening mee houden. Wij doen dat zelf eigenlijk ook vaak helemaal niet. Hoe kan die waarde nou leiden tot een beslissing op een bepaald moment? Hè? Dus bijvoorbeeld over in de wereld van werk. Je hebt sollicitatierobots, om het zomaar te noemen. Nou, die kan je in ieder geval zeggen wat ze niet moeten doen. Hè? Mensen niet op afkomst of kleur of wat dan ook beoordelen. Maar goed, dan moet het systeem wel zo zijn dat in concrete situaties, dat die afweging gemaakt kan worden. En dan moeten we ook tevreden zijn met die afweging. En dat is gewoon moeilijk. Hè? Voor onszelf is het al moeilijk om ons aan die waarden te houden. En dan wil je de technologie dat die dat wel doet. Ik denk dat dat een van de grootste vraagstukken is, alles bij elkaar. En als dat wel is, want we zijn nu een beetje denk ik in een wat sombere stemming. Maar heel veel mensen profiteren enorm van technologie op het werk. Ik bedoel, ik ben blij dat PowerPoint nu die design-sessie knop heeft voor PowerPoints. Want ik vind de inhoud leuk, maar ik vind het heel saai om allemaal, en het duurt mij veel te lang. Dus ik druk op die voorstel van maak maar een design. En ik heb veel mooiere PowerPoint-plaatjes bij de colleges dan ik had. Omdat ik dat nou niet zo boeiend vind. En ik kan dat ook niet zo goed. En dat is maar een klein dingetje. Maar er zijn ook heel veel zegeningen. Mijn analyse is altijd technologie. Die nieuwe technologie die kan of zijn een devil in device of een blessing in device. En we hebben dat nog steeds zelf in hoge mate in de hand. Oh, maar ook daar, op het werk. In dit voorbeeld heb je zeggenschap daarover. Zeker. Maar dat is denk ik altijd het punt. Als je geen zeggenschap hebt, je wordt gedwongen. En wat Kevin ook zei, dat is een hele sombere toekomst die dan ontstaat. Hè? Bedrijven die stiekem dingen ergens inpluggen. En dat gebeurt ook, dat is zeker zo. Hè? Mijn buurvrouw werd vertegenwoordigster voor een meubelzaak en die kreeg op haar donder dat ze zo vaak stilstond bij de McDonald's. Maar ze ging daar gewoon, omdat ze nooit ergens naar het toilet kon, ging ze daar naar het toilet. En die kreeg dus feedback van dat ze te vaak bij de McDonald's ging eten, wat ze helemaal niet deed. Weet je wel? Ze wist niet dat er een tracker in die iPad zat die ze gewoon in de auto had. Dus dat soort dingen gebeuren. Wow. Is er nog een vraag? A question for Gavin. You gave those hilarious examples of resistance against digital surveillance. And
in my view, it had an individual passive aggressive quality, which I would rather call evasion instead of resistance. Is there a thing as a organized, value-driven protest against digital surveillance? Yeah, I think one of the things that really interests me is not just the techniques themselves, but how they're collaboratively shared and worked upon in these spaces online. But yeah, I agree. In this case, yes, it's primarily about evasion and kind of subterfuge. And this is, often likened to a kind of a weak form of resistance. If you want to think about more generalized kinds of resistance, I do see. For one that has actually had some success even in the U.S., which is where I'm from, which is a much more kind of contentious working situation, is the right to repair movement, which was about one reason, which now has they're working on making some laws that give users more rights over their devices. So you have some say, you have some control. And one thing that really got it on the agenda in the U.S. Congress was not like hackers or people complaining about Facebook. It was actually farmers who had tractors that were John Deere's latest models of tractors have like digital kinds of interfaces and digital equipment attached. And one thing that that does is it locks the tractor down the same way you would lock down an iPhone, right? You have to jailbreak your iPhone to fix it yourself, and then you void your warranty. They'd done that with their tractors. So the farmers couldn't go and repair the tractors. They couldn't repair them themselves. They had to go to this authorized dealer. It was much more expensive. And there was nothing, there was no reason for it. And in fact, they found that what they could do is download pirated software from Estonia and use that to kind of jailbreak their tractors and fix them. But that resistance started as not, it wasn't kind of isolated from this other more form of collective action and collective petitioning, talking to journalists who would, it's a great story, right, to cover. And that kind of stuff actually has resonated, even in the U.S., which is not inclined to regulate any kinds of things that happen at work to any great degree. I think to me that's actually a really nice example. It's also a constituency that you don't always associate with kind of direct action at work, right? Well, maybe you do in the Netherlands. Yeah. Had jij nog een vraag? Oh, oké. Dan denk ik dat we aan het einde gekomen zijn van deze avond. Mag ik nog een heel hartelijk applaus voor al mijn gasten. Martijntje Smit, Ton Wildhagen, Gavin Muller en Roy Derks. En die gaan bier drinken. Ja.